Ik open de vergadering van de parlementaire enquêtecommissie VIRA. Heet u allen welkom bij dit verhoor. Ook iedereen die op een andere plek dit verhoor volgt. En ik vraag de griffier de getuigen binnen te leiden. Pakt u rustig uw spullen. Welkom, mevrouw Schultz van Hagen. Ik kan alleen nog even een pen halen hierna. Ja, tuurlijk. De rest ben ik niet vergeten. U wordt vandaag gehoord als getuige. En als getuige bent u verplicht de waarheid te spreken. Daarom zal ik u beëdigen voordat we met het verhoor beginnen. En dan vraag ik u met de belofte te bevestigen dat u de gehele waarheid en niets dan de waarheid zult spreken. Wilt u met mij gaan staan? Wilt u mij nazeggen, dat beloof ik? Dat beloof ik. Dank u, neemt u plaats. Mevrouw Schultz van Hagen, nadat u in de periode van 2002 tot 2007 als staatssecretaris was op het ministerie van Verkeer en Waterstaat, waarbij de aanleg van de HSL-Zuid-infrastructuur nog niet tot uw portefeuille behoorde, werd u in 2010 minister van Infrastructuur en Milieu. Toen is die omslag gemaakt met een nieuwe naamgeving en ook een wat nieuwe inhoud aan het ministerie. En van 2010 tot november 2012 had u het spoordossier in uw portefeuille. Na de kabinetswissel droeg u het spoordossier over aan staatssecretaris Mansveld. In dit verhoor stellen wij u een aantal vragen. Het zijn de onderwerpen het onderhandelakkoord, de toelating van de VIRA, de samenwerking met de Belgische staat en de Belgische spoorwegen, de NMBS, de start van de commerciële dienst van de VIRA en het alternatieve vervoer wat uiteindelijk beoogd is. En ik geef als eerste het woord aan de heer Elias. 14 oktober 2010 nam u dus de portefeuille over van uw voorganger, minister Eurlings. Waarschuwde hij u nog ergens specifiek voor bij een overdrachtsmoment of zo? Bij zo'n overdrachtsmoment krijg je altijd het officiële overdrachtsdossier. Nou, daar stond niets over de HSA-problematiek in opgenomen. Er is ook altijd nog wel een persoonlijk gesprek, maar vaak is dat zeer beperkt. En ik heb nog eens teruggedacht, maar met 99% zekerheid hebben we het niet over dit onderwerp gehad. Over die overdrachten gesproken, meteen nog even een vraag. U wordt ook weer minister in het tweede kabinet Rutte en dan is er natuurlijk ook een verdeelmoment van de portefeuille en dan gaat staatssecretaris Mansveld het spoor doen. Wat was daarvan de reden eigenlijk? Geen specifieke reden, anders dan dat ik zelf zowel als staatssecretaris en als minister een tijd lang deze portefeuille gehad heb. En ja, op een gegeven moment kijk je van wat is er, waar ligt je hart het meest, wat wil je het liefste doen. En mijn behoefte was om de waterportefeuille weer in portefeuille te krijgen. En dat heeft ertoe geresulteerd dat de spoorportefeuille naar de staatssecretaris ging. Ja. Ik vraag het omdat in de pers wel gesuggereerd is dat u zag dat dat een zacht gezegd, een naar en ingewikkeld dossier was. En dat dat de reden was dat het ineens bij de staatssecretaris zat in het kabinet. Nou, ik hoop dat deze enquête zal bewijzen dat ik niet wist op dat moment wat er zou gaan gebeuren met het materieel. Dus dat dat niet de reden was. Het is misschien wel mooi dat de enquête er daarom ook is. En andersom is een spoordossier is altijd een ingewikkeld dossier. Maar als staatssecretaris heb ik het ook gehad. Als minister heb ik het ook gehad. Maar ja, dat geldt voor veel meer van onze dossiers. Daar zijn we ook voor om problemen op te lossen. Snel naar uw overdracht.
We zitten dus na oktober 2010. Kreeg u het bericht dat de financiële situatie van High Speed Alliance, HSA, inmiddels wel bekend, was verslechterd. Dat is een dochteronderneming van NS. 95% eigenaar was de NS. En verantwoordelijk voor het vervoer over die hoge snelheidslijn. Waar zag u de grootste risico's? Nou, ongeveer 2 weken na mijn aantreden kreeg ik een bericht dat de HSA als organisatie op omvallen stond, omdat de business case die ooit gemaakt was niet overeenkwam met de realiteit van die tijd. En dat ze op hetzelfde moment ook investeringen wilden doen, de NS als organisatie. En ja, dat was voor mij een reden om meteen alert te worden en vooral angst te hebben voor continuïteit van het reizigersvervoer en een probleem voor het infrafonds financieel. Was u duidelijk hoe diep en zwaar die problemen waren? Ja, dat werd mij meteen duidelijk. En waarom konden of wilden de NS en HSA zelf niet met een oplossing voor hun financiële problemen komen? De NS was de moeder van HSA. Waarom was dat? Omdat, dat moet u als volgt zien, de NS heeft als aandeelhouder ook een ministerie van Financiën. Zij hadden ook afspraken over hoeveel financiën of hoeveel de NS eigenlijk garant mocht staan in de organisatie HSA. En dat was niet, laten we zeggen, voor een oneindig bedrag. Dus ik denk niet dat zij als NS zomaar alleen konden beslissen dat ze de HSA-organisatie financieel in stand konden houden. Waarom denkt u dat? Op zich zou je kunnen zeggen, een bedrijf zat ook nog redelijk goed in de slappe was, werd verdiend, op dat moment althans. Moet zijn eigen dochter maar zien te redden. Nou ja, dat was ook mijn houding, want zij kwamen natuurlijk bij ons om te zeggen dat ze een probleem hadden en dat de business case die er ooit geweest was niet meer overeenkwam met de werkelijkheid. En mijn idee was ook, nou ja, dan los je dat zelf maar op. En toen? Nou ja, zoals u weet heb ik gezegd, daar gaan we nu onmiddellijk ermee aan de slag. Want het is natuurlijk niet zomaar een boodschap als je hoort dat zo'n organisatie, het was toen oktober 2010, dat die organisatie medio 2012 op omvallen zou komen te staan. Dus we hebben gezegd, jullie moeten alle gegevens geven over wat de oorspronkelijke business case was en wat de business case nu is. En dan gaan we in gesprek hoe we dit met elkaar moeten oplossen. Maar u staat wel aan de lat. Ja. Maar in eerdere stadia had bijvoorbeeld minister Salm bij soortgelijke verzoeken gezegd, nee, wij bewegen niet. Het is het probleem van de NS en van HSA, ze lossen het zelf maar op. Ja, nou ja, ik heb ook toen gereageerd en ook gezegd dat er al vele jaren door de HSA aangegeven was dat de business case waarschijnlijk niet haalbaar was. En dat er in de jaren daarvoor voor gekozen was om daar niet een definitieve oplossing voor te verzinnen. Dat had natuurlijk wel gekund. Er is of niet op gereageerd of er is een uitstel van betaling gegeven. Mijn inschatting op dat moment in oktober 2010 was dat het onvoldoende zou zijn om het probleem te negeren. Dat het onvoldoende zou zijn om het terug te duwen. Maar dat er gewoon echt een reële oplossing gezocht moest worden voor een vraagstuk wat er al heel lang aankwam. U krijgt dat probleem op tafel. Wat was toen uw reactie over wat uw voorgangers hadden gedaan op hoofdlijnen? Nou, mijn primaire reactie was, als dit al zo lang bekend is, waarom is er niet eerder tot een oplossing gekomen? En wat was het antwoord op die zelfgestelde vraag? Het antwoord vanuit de organisatie was dat er op dat moment steeds door NS geen gegevens beschikbaar waren gesteld over de zwaarte van de problematiek. En vond u dat niet een raar antwoord? Ik zou zelf zeggen, nou ja, dan kun je ook op het moment dat je een uitstel van betaling doet, zeggen ik doe dat alleen maar als ik volledig inzicht in de gegevens krijg. Ja. Nou had uw voorganger eind 2008 een zogenaamd, wat we hier maar noemen, memorandum van overeenstemming, vanaf nu kort gezegd memorandum, gemaakt. En dat was dus samen met de NS afgesproken en HSA. En artikel 14 uit het memorandum bevat een bepaling, ook hier al een paar keer besproken, dat als opnieuw discontinuïteit dreigt, dus fout dreigt te gaan met HSA, en als dat niet onbelangrijk, gelet op het voorgaande wat u zei, op basis van geverifieerde cijfers ook daadwerkelijk komt vast te staan, dat dan HSA een brief zou sturen van het gaat niet goed, en dat dan de staat binnen de kaders van de wijzigingsprocedure de concessievergoeding zal
zou, moet ik hier zeggen, maar zal stond natuurlijk in het contract, verlagen. Dat werd gezien als een vrij harde afspraak. Speelde dat memorandum en dat artikel met name een rol in het feit dat NSA en HSA zich tot de staat wenden voor een oplossing? Dat zou u aan hen zelf moeten vragen, maar voor mij speelt het artikel geen rol. Ik kende het artikel niet. En in de gesprekken die ik aangegaan ben met HSA en daarna met NS, heb ik ook nooit van hen dit artikel onder ogen gekregen. En ik heb het dus ook niet meegenomen in de gesprekken die ik met hen gevoerd heb. Het was niet voor u in ieder geval zeker geen leidend uitgangspunt van nu. Wij moeten straks allerlei financiële problemen oplossen. Dan kan ik beter nu een deal sluiten. Nee, integendeel. Want mijn eerste reactie was, jullie hebben ooit een deal afgesproken in het verleden. En dan zul je ook zelf moeten zien op te lossen. En zo zijn we onze gesprekken begonnen. En niet met de gedachte dat de oplossing aan onze kant zou moeten liggen. Maar u begon wel enigszins te schuiven en mee te denken aan een oplossing. Welke oplossingsrichtingen werden toen overwogen? Welke richting ging het op? Nou ja, ik zou het niet schuiven willen noemen, want uiteindelijk moet je natuurlijk reëel zijn. En als een organisatie op omvallen staat, omdat ze financieel niet het bedrag binnen kunnen krijgen wat ze ooit geraamd hadden. En je wil tegelijkertijd zorgen dat de continuïteit van het door jou geplande reizigersvervoer niet in gevaar komt, zul je toch moeten gaan meedenken. En toen hebben we gedacht, ja, wat zijn er nou van oplossingen? Want volgens mij was dat uw vraag. En toen zijn we met een zestal potentiële oplossingen gekomen die we zijn gaan verkennen. Kunt u ze kort noemen? Of is ja, dat... eerst eens helemaal niets doen en gewoon failliet laten gaan. En dan vervolgens natuurlijk met andere partijen in zee gaan of misschien maar niets meer doen op dat spoor. Tweede oplossing bestaat eigenlijk uit twee delen. En dat is tegemoetkomen gedeeltelijk aan een verlaging van de gebruiksvergoeding door bepaalde omstandigheden in aanmerking te nemen. Bijvoorbeeld invoering van het ERTMS-systeem. Dat moet je doen binnen de eisen die de Europese Unie heeft met betrekking tot staatssteun. En er waren twee varianten op waarbij je meer en minder zou kunnen doen en meer en minder zaken zou kunnen meenemen. De derde zou zijn het toevoegen van het hoofdrailnet of het HSL-net aan het hoofdrailnet. Dus de integratie die uiteindelijk deel is geweest van de oplossing. De vierde was om onderhand alsnog weer aan te besteden. En dat zou dan ofwel aan de NS, dochter van de NS, moeten zijn. Of misschien aan een derde partij. Nou, dan zou de Deutsche Bahn het meest voor de hand liggend zijn. En dan de vijfde was om gewoon überhaupt concurrentie op het spoor mogelijk te maken. Nou, aangezien ze in delen opgedeeld zijn, noemde ik net zes. Maar zoals ik het nu noem, zijn het er vijf. Ja. En wat werd het? Uiteindelijk is het een combinatie geworden van een gedeeltelijke verlaging van de gebruiksvergoeding en een samenvoeging van het HSL, de HSL-concessie en het hoofdrailnet-concessie. Ja. Want alleen de concessievergoeding verlagen, dat was onvoldoende. Dat was zoals ik het moest inschatten onvoldoende, want dan zou je misschien op 20, 30 miljoen verlaging kunnen zitten. En zat je nog heel ver af van het gat tussen de business case die in 2001 gemaakt was en de business case die in 2010 gemaakt is. En zoals u weet is er ook, heeft Boston Consulting Groep ook een inschatting gemaakt over wat nou een reële opbrengst was voor het vervoer over HSL-lijn. En daar was dat gewoon een heel groot verschil tussen de inschatting die toen gemaakt was. En er waren ook nog allerlei, verder niet aan detail uit te werken, juridische problemen mee. Want je zat al snel in de richting van staatssteun. Dat klopt, ja. Dan wordt er dus een oplossing gevonden. Dat de HSL-concessie, dus het recht voor HSA om die hoge snelheidslijn te mogen exporteren, dat het wordt geïntegreerd met het kernnet. Dat de NS dus die beide belangrijke dingen mag exporteren, in elkaar schuiven. Voor hen ook synergetische voordelen, zoals dat dan zo mooi heet. Was door deze oplossing de NS wel bereid om tot 2015 garant te staan voor HSA? Was het door die oplossing? Dat was onder andere door deze oplossing. Kijk,
En zonder die integratie niet? We hebben het zo niet bekeken. Ik heb vooral gekeken vanuit het belang van de belastingbetaler en vanuit het belang van de reiziger. Dus met welke van die verschillende varianten zorg je dat er continuïteit van het reizigersvervoer. Als je bijvoorbeeld opnieuw moet gaan aanbesteden, dan kan je zo 2 jaar lang zonder reizigersvervoer zitten. En de andere is, hoe zorg je voor de belastingbetaler dat er zo min mogelijk geld, laten we zeggen, bijgelegd hoeft te worden door het Rijk, wat vervolgens ergens anders geschrapt moet worden. Maar dus dat was het uitgangspunt. En het integreren van het hoofdrailnet met HZL-net betekent voor NS dat zij daar voordeel op kunnen behalen. Want je kunt dan je dienstverlening kun je beter organiseren als je met beide lijnen aan de slag bent. Ja. En door dat voordeel konden zij meer bijdragen. Ja. Maar bij die gekozen oplossing, ik zeg het een beetje ruw, maar werd bijna tussen neus en lippen door de concessie voor het hoofdrailnet tot 2025 in één moeite door ondershands aan de NS gegund. Ja, nou stond ook in het regeerakkoord dat er een onderhandse aanbesteding zou moeten plaatsvinden van het hoofdrailnet. Dus dat zou natuurlijk toch sowieso al plaatsvinden. Alleen de vraag is natuurlijk of dat op dat moment moest gebeuren in een aparte discussie of toen. Ja, we hebben het erbij betrokken. En we hebben toen inderdaad ook gezegd, ja, dan bent u nu als NS ook verder verantwoordelijk voor alle andere vraagstukken die zich nog gaan voordoen, ja, financieel. Weet u nog wanneer die integratie van die beide concessies als oplossing op tafel kwam? Ik denk ergens in de zomer, moet ik even kijken, want ik ben in oktober hiermee geconfronteerd. Volgens naar de Kamer gaan, verschillende oplossingsrichtingen zijn zo ergens mei, juni, denk ik, wat eerder al met mij besproken. En ja, in die tussentijd zijn wij natuurlijk steeds gaan verkennen welke van de oplossingen het beste uit zouden werken. Ze hebben allemaal een rol gespeeld in de onderhandeling, maar uiteindelijk kwam die integratie hoofdrail net voor de zomer wel als meest wenselijke naar voren. En vanaf dat moment zijn we daar verder naar gaan kijken. Want uiteindelijk moesten we ook rekening houden met Europa. Omdat daar ook weer discussies waren over, moet je spoor nou wel of niet aanbesteden. Dat speelde allemaal tegelijkertijd. Maar we waren vanaf de dag dat u dat departement binnenstapte, dan wel zo'n 3/4 jaar onderweg. Dat rechtvaardigt de vraag, was u aanvankelijk wellicht geen voorstander van die integratie? Nou, het duurde even voordat het zover was. Hè? Ik ben een liberaal en ik vond het heel mooi dat de HZL gewoon aanbesteed was. En dat gewonnen was door een staatsbedrijf, dat kan dan, maar het was wel een aanbesteding geweest. Dus iedereen had op de markt de mogelijkheid gehad om daarop te bieden. En als liberaal een lijn die ooit aanbesteed was, vervolgens toch weer samen te gaan voegen met een hoofdrailnet en het dus niet meer aanbesteed laat zijn, dat doet natuurlijk wel eventjes pijn. Dus dat zou nou niet mijn eerste voorkeursoplossing zijn. Maar tegelijkertijd moet ik ook verstandig nadenken en kom ik weer op terug. Wat is goed voor de belastingbetaler en wat is goed voor de reiziger? En deze optie is toch de beste oplossing voor de reiziger en voor de belastingbetaler. Financieel en qua continuïteit. En dat is waarom ik ervoor gekozen heb. Ik heb het ook zo gezegd in de Tweede Kamer. Het past eigenlijk niet echt in mijn streven om dit soort lijnen aan te besteden. Maar dit is toch de beste oplossing. Ja, u noemde de reiziger en de belastingbetaler. Maar de heer Meijer zei ons net in zijn verhoor, mevrouw Schulz kwam natuurlijk in haar begroting ook voor een enorm probleem te staan als HSA zou omvallen. Want jarenlang vielen de inkomsten weg. Dat liep op tot, 500, 600 miljoen. Dus het was ook gewoon dat u natuurlijk tegen het infrafonds waar u allerlei asfaltdingen en zo wellicht mee wilde doen aan zou gaan lopen, toch? Ja, maar mijn begroting is de belastingbetaler, want degene die zorgt dat die begroting gevuld wordt is de belastingbetaler. Dus op het moment dat het Rijk 2,4 miljard heeft ingeboekt aan opbrengsten vanuit de gebruiksvergoeding voor de HZL, waar inderdaad vervolgens projecten van gerealiseerd worden, andere spoorprojecten, andere projecten binnen het infrafonds. Dan zou dat natuurlijk heel tragisch zijn als dat zomaar weggeschrapt moet worden vanwege het sluiten van een verkeerde deal.
Dus ik heb geprobeerd om dat bedrag zoveel mogelijk te minimaliseren. Maar goed, u zei, ik was liberaal. In 1999 had het toenmalige kabinet er bewust voor gekozen om die hoge snelheidslijn en het hoofdrennet niet te integreren. Maar de HSL is aparte concessie aan te besteden, onder meer vanwege die ingezette liberalisering. En daar kwam u als VVD-minister dat liberale gedachtegoed even de nek omdraaien. Ja, ik heb het net gezegd, geheel contrecoeur, maar uiteindelijk ben je als minister niet alleen een liberaal. Je moet ook nadenken over het algemeen belang, het brede belang, vanuit alle aspecten. En voor mij gold dat het minimaliseren van de financiële schade voor het Rijk en het maximaliseren van de diensten die je kunt leveren voor de reiziger voorop stonden. Maar we mogen dus vaststellen dat u zich ervan bewust was dat u met die integratie van de HSL en het hoofdrailnet afstand nam van eerder ingezette beleidslijnen om dat juist niet te doen. Ja, al was ik op dat moment niet van bewust dat dat ook in 1999 natuurlijk zo specifiek aan de orde was geweest. Ik wist dat het gewoon ooit aanbesteed was. En de discussie over de relatie met het verleden is later op gang gekomen. Over dat onderhandelingsakkoord en de precieze inhoud komen we nog wel even over te spreken, maar ik spring even naar het eind daarvan. Kreeg de NS met dat onderhandelakkoord niet alsnog hetgeen ze echt al jaren wilden? Het vervoersrecht op de hoge snelheidslijn en het hoofdrailnet, geen concurrentie, korting op de concessie, secure gebruiksvergoeding. Was het niet, uiteindelijk waren ze niet spekkoper? Ja, wat mij betreft niet. Ze moesten uiteindelijk nog steeds dezelfde diensten leveren als in 2001. Uiteindelijk zijn we toen van 5-4-trein naar 4. Uiteindelijk gaan dus 1 minder, maar dat is nog hetzelfde gebleven bij het onderhandelakkoord. Hè? Want dat is later natuurlijk veranderd. Financieel gezien droegen ze ook nog steeds meer bij dan ze oorspronkelijk gewenst hadden. Maar de integratie is inderdaad wel een onderdeel wat, als je terugkijkt, hetzelfde is als in het verleden. Vond u niet dat ze daarmee beloond werden voor het slechte gedrag, dat ze al die jaren de cijfers niet geleverd hadden en dat daardoor ook die business case, dat ondernemingsplan, niet goed genoeg kon worden behandeld? En bedoel ik met name de onderliggende cijfers bij dat ondernemingsplan. Jarenlang toch niet gedaan wat de overheid, wat de staat wilde, en dan nu toch met de hoofdprijs ervan door? Ja, ik zou het geen beloning willen noemen. Misschien dat op dit punt ze gekregen hebben wat ze toen ook voorgesteld hadden. Al kan ik me niet voorstellen dat dit een geregisseerde strategie is geweest. Voor mijzelf gold op dat moment, ik werd geconfronteerd met een probleem. Een probleem wat er al jarenlang lag. En dat moest opgelost worden zodanig dat de continuïteit van het reizigersvervoer niet in gevaar kwam. En de beste oplossing was de integratie. Dus daar zat voor mij geen enkele beloningsgedachte achter. Daar zat voornamelijk achter de gedachte dat dit financieel het Rijk minst zou schaden en dat het de reiziger het best zou uitkomen. Ja, beseft u wel dat als HSA de verplichtingen niet zou nakomen, wat uiteindelijk ook gebeurde, de handhaving op de HSL-concessie problematisch zou worden, omdat daarmee ook die geïntegreerde concessie, dus het totaal, onder druk zou komen te staan. Kunt u nog één keer zeggen wat u bedoelt? Nou, het werd aan elkaar geknoopt. Mm-hmm. Dus als het fout zou gaan of moeilijk zou gaan op die hoge snelheidslijn, dan kwam het totaal ook onder druk te staan. Oké, zo. Nou ja, bij de integratie van het hoofdrailnet en de HSA-net is ook gewoon afgesproken wat er bediend zou moeten worden, met welke punctualiteit dat zou moeten gebeuren. Dus je kunt daar gewoon op toezien en handhaven. Ik zip het al heel even aan. Waren de juridische risico's verbonden aan het integreren van die beide concessies en het onderhands gunnen van die vervolgens geïntegreerde concessie? Ja, we hebben heel veel juridisch onderzoek moeten doen om meerdere redenen. We hebben eerst gekeken of er een langere termijn was waarop de concessie onderhands gegund zou kunnen worden, de hoofdrailnetconcessie. Daar ook over gesproken, informeel met de Europese Commissie. Omdat, ja, hoe langer je het doet, hoe gunstiger natuurlijk de voorwaarden voor NS kunnen zijn. Informeel met de Europese Commissie? Ja. Wie deed dat? Dat is gewoon ambtelijk gebeurd. Ambtelijk, ja. En omdat er in Europees verband op dat moment juist liberalisatie van de markt speelde.
En daar is ook het signaal gekomen dat een 15-jarige concessie gewoon een niet haalbare kaart zou zijn. En een 10-jarige wel, omdat de discussie in Europa toen nog niet afgerond was. En nou, dat loopt een beetje op met de invoering waarschijnlijk van liberalisatie zo ergens in 2023. U won toen ook allerlei adviezen van de landsadvocaat in. Ook dat, over staatssteun bijvoorbeeld. Als ik ze ruw samenvat, dan zeg ik als juridische leek, er waren allemaal mitsen en maren en juridische plussen en minnen. Maar diepgaande juridische adviezen die leiden uiteindelijk tot de conclusie wat u dan wilde met die gids. Het kan. Ja. En elk scenario heeft lelijke risico's, dit ook. Dus het kon, het was een soort heel smal paadje. Ik heb het niet als een heel smal paadje ervaren. We hebben inderdaad veel advies moeten inwinnen over staatssteun, over beëindiging van concessies. Er waren natuurlijk andere partijen die ook bod gedaan hadden. Nou, je wil dat je dat ook fair doet op zo'n moment en anderen niet in het nadeel brengt. Dus daar moet je over laten adviseren. Maar de variant die we uiteindelijk gekozen hebben, had de steun van de landsadvocaat. Ja, en dan mijn laatste punt op dit eerste hoofdstukje, zeg maar, is een aantal van die risico's, die juridische risico's, die werden geschetst, kunnen zich op dit moment nog steeds verwezenlijken? Ik weet dat de Europese Commissie nog brieven over en weer geschreven heeft over de onderhandse aanbesteding, maar ik weet niet in welke fase dat nu zit. Ik doe meer op het feit dat op dit moment nog een procedure loopt door de Federatie Mobiliteitsbedrijven Nederland, die betwist, concurrenten van de NS dus, die betwisten dat het kernnet zonder aanbesteding naar de NS komt. Oké. Okay. Nou, ik ken die zelf niet, maar die zal misschien in een periode na mij ingediend zijn. Maar je loopt altijd risico's als je besluit om iets anders in te richten dan het voorheen was. Maar nogmaals, we hebben advies ingewonnen. Ik denk dat we ook een open en transparant proces hierover gevoerd hebben. Ik heb ook in de Kamer uitgelegd hoe alles gelopen is. Dus het is denk ik aan anderen om te kijken of ze daar nog wel of niet juridisch nog een keer op willen terugkomen. Kijk even naar mijn collega van Gerven. Even op dit laatste doorgaand, want ging u met het onderhandelakkoord niet tegen de ontwikkelingen van de Europese spoormarkt in? Ja, dat heb ik eigenlijk net ook gezegd, doordat aan de ene kant in Europa er sprake was van verdere liberalisering en de discussie dat wellicht in de toekomst alle spoorvervoer aanbesteden zou moeten worden, terwijl wij natuurlijk een onderhandse aanbesteding deden. Ja. Maar goed, daar hebben we ook nu in de discussies die nu door mijn opvolgster gevoerd worden in Europa ook veel gesprekken over met de commissie of dat ten alle tijde verstandig is. En wat was nou het doorslaggevende argument, zeg maar, om even in die juridische en ook in de Europees rechtelijke verhoudingen vanuit die optiek bekeken, wat was nou het argument om daar toch van af te wijken? Voor ons was het argument dat als je zou gaan aanbesteden, dat je dan internationaal afhankelijk wordt van allerlei andere aanbieders. En hoeveel zijn dat er nou eigenlijk? Er zijn dus binnen het eigen land niet veel partijen die marktrol kunnen vervullen. En ik denk zelfs dat je kunt zeggen geen, want wie zou nou anders dan de NS die rol kunnen vervullen? Er zijn natuurlijk wel aanbieders die kleine stukjes kunnen doen. Daar is ook over gesproken bij decentralisatie van het spoor. Maar dat hele hoofdrailnet is denk ik een enorme klus. Dus dan kom je snel op dat de Deutsche Bahn of de Fransen hier in Nederland de treindiensten gaan runnen. Ik vind dat nog wel iets wat je met elkaar moet afvragen. Of je niet eerst meer markt moet hebben voordat je tot zo'n marktopening overgaat. En dat was? Maar dat was voor mij, was niet de reden, want de reden om te integreren had, veel meer te maken met de baten die wij als land daarvoor konden krijgen. Zeker, dat heeft u geschetst, ja. Maar wat u zojuist schetste, dat was dan de motivatie van de landsadvocaat. Nou, dat is wat wij in Europees verband steeds aangeven. Nu nog. Er is onvoldoende markt, dus wij beschouwen het als het ware als een openbare dienst, die we dan nog maar op deze manier voorlopig zo eerst organiseren. Eerst een andere markt creëren voordat je... Dat doet. Nog even terug, u heeft de zeg maar 6 opties geschetst. En daar lag natuurlijk ook de optie voor dat HSA, dus...
dezelfde broek zou moeten ophouden, gesteund door NS uiteraard. Waarom kon dat eigenlijk niet? Als zij zelf de broek hadden kunnen ophouden, dan hadden ze natuurlijk uiteindelijk niet bij ons hoeven aankloppen. Nee, maar ik bedoel, HSA in zichzelf was verliesleidend, maar er stond natuurlijk een moederconcern achter. Ja. En had NS niet, laten we zeggen, HSA kunnen steunen, zodat het overeind bleef? Ja, u heeft die conclusie niet getrokken. Nee, waarom niet? Wat ik aan het begin al zei tegen de heer Elias was dat er ook een beperking lag voor NS om financieel te participeren in de HSA. Dus ze mochten niet zomaar iedere keer nieuw garantiekapitaal daarin stoppen. Dat leidde er in ieder geval toe dat daarmee de HSA-organisatie op omvallen stond. Nou, ik betwijfel dat, want ik denk als je als NS HSA belangrijk vindt en het opereren op het HSL-net, dan moet je ook zorgen dat je daar gewoon in investeert en ook de verliezen compenseert. Maar goed, daar zit ik natuurlijk als belanghebbende, namelijk de beleidsmaker die ook wil dat de reizigers over het HSA-net gaan, anders in dan bijvoorbeeld het ministerie van Financiën. Maar is het dan zo dat het ministerie van Financiën, die aandeelhouder was, dat die oplossing geblokkeerd heeft? In het begin wel, en dat vind ik ook logisch als aandeelhouder, dat je zegt van nou, ik ben aandeelhouder van een organisatie en die organisatie participeert weer in allerlei sub-onderdelen en ik wil daar wel zicht op houden dat ze dat niet zomaar in verlies laten de organisaties doen. Maar ik heb in het begin tijd, vrij snel nadat HSA verlieslatend bleek te zijn, gesprek gevoerd met mijn collega van Financiën, toen nog Jan-Kees de Jager, en gezegd, ja, je hebt het aandeelhoudersbelang van Financiën en je hebt het brede belang van de staat. En als je kijkt naar het brede belang van de staat, dan zou je toch tot een andere afweging moeten komen. Begrijp ik het goed dat de aandeelhouder, zeg maar, de heer de Jager, niet achter de oplossing stond om dat NS zelf HSA overeind hield? Vanuit zijn aandeelhoudersrolfunctie. Ik kan nog steviger zeggen, voor de aandeelhouder zou een faillissement van HSA aantrekkelijker zijn dan het moeten investeren in het instand houden van de HSA-organisatie. Maar daar heeft de aandeelhouder uiteindelijk niet voor gekozen, omdat de aandeelhouder ook nog minister van Financiën is in brede zin en dus ook gewoon het bredere staatsbelang regarderen. En vanuit dat belang heeft hij uiteindelijk voor gekozen om mee te werken aan de oplossingen. Er was nog een ander punt wat mij triggerde. U zei in het begin een eerdere oplossing had gekund. Hoe? Nou ja, dat is mijn mening, dat op het moment dat vanaf 2002 al signalen afgegeven worden dat de business case zoals die is afgesproken niet wordt gehaald, omdat de geraamde opbrengsten en uitgaves niet met elkaar in overeenstemming zijn. Ja, dan denk ik, dan moet je ook eerder met elkaar aan tafel gaan om te kijken hoe je dat gaat oplossen. En dat zit aan beide kanten. Ja, dus het is een NS-organisatie die, denk ik, ook gewoon eerder kon zeggen, of ik moet eigenlijk HSA-organisatie dan zeggen, eerder zeggen, dit is toch het moment waarop we echt met elkaar om tafel moeten. En aan de andere kant ook een ministerie die moet zeggen, ja, dit is het moment waarop we tot een oplossing moeten komen. Zegt u daarmee dat in 2004 of bijvoorbeeld 2008 al opgepakt had kunnen worden? Het is wat ik zou doen, maar er zijn andere keuzes gemaakt. En de keuze is geweest om te komen tot een uitstelling van betaling in 2008 of 2009 was dat, geloof ik. Is ook zo met de Kamer gedeeld en besproken dat in ieder geval toen de beste oplossing werd geacht. Ja, dat is, maar ik vraag uw... U heeft mijn mening net gehoord. Ik denk dat je het altijd slim is als je dit soort zaken tegenkomt, dat je zo snel mogelijk probeert om een realistische oplossing te bedenken. Ik concludeer dat u eerder, zeg maar, wat u als realistisch in 2010 hebt beschouwd, dat u dat eerder had ingezet. Ja, goed. Heb ik ook in de Kamer gezegd toen. Is er nog een vraag van de heer Elias? Eén vraag tussendoor. Dat betekent dus dat u vindt dat uw drie voorgangers, alle drie, dat probleem zelf eerder hadden kunnen oplossen.
Nou ja, ik kan dat alleen maar doen met de informatie die ik nu heb. En toen ik het trof, het dossier op dat moment, toen dacht ik, had dat niet eerder opgelost kunnen worden? Betoog toen was dat de gegevens, de cijfers er niet waren. Maar ja, ook daar kun je volgens mij wel eisen aan stellen, ook als ministerie. Maar u noemde 2002, 2004, 2008. Dat zijn drie van uw voorgangers. Maar 2004 noemde ik niet, dat werd door een commissieleden genoemd. En 2002 werd het probleem voor het eerst onderkend. Dat was misschien wel heel vroeg nog, om te zien of het ook echt een probleem was. Maar ja, het is een steeds terugkerend probleem geweest. Niet alleen bij de voorgangers, ook de Kamer is er steeds bij betrokken geweest. Dat er uitstel van betalen moest komen, dat de business case niet leek te kloppen. Ik kan alleen maar zeggen, ik heb het gepakt en ben ermee aan de slag gegaan. En ik wil ook niet veel oordelen over wat daarvoor gebeurd is. Alleen ik denk, ja, het had misschien eerder gekund. Nee, ik wil u nadrukkelijk geen woorden in de mond leggen, maar ik wil het ook precies wel weten. En ik kreeg de indruk dat u daarmee net zei dat u vond dat uw drie voorgangers dat ook zelf eerder hadden kunnen oplossen. Ja, en ik probeerde dat een beetje te vermijden als conclusie van mijzelf. Ik denk altijd dat als je zo'n probleem tegenkomt, dat je ook sneller kunt zeggen, ik wil alle gegevens hebben en daarmee sneller tot een definitieve oplossing komen in plaats van tot een uitstel. Zonder daar personen aan te willen hechten. Daarom zeg ik het zo. We gaan met u verder over het onderhandelakkoord. En de staat en NS die hebben van juni 2010 tot november 2011 met elkaar onderhandeld. En allereerst duurde het tot april 2011 voordat er duidelijkheid is over de cijfers. En dan is de verwachting dat u en NS er in de zomer 2011 uit kunnen zijn. Maar dat wordt uiteindelijk toch pas november 2011. Waarom duurt het zo lang om tot een akkoord te komen? Omdat het begon met een organisatie die Omtrecht dreigde te vallen op een specifiek punt. Hè, de bediening van HZL. En doordat we uiteindelijk als oplossingsrichting gingen nadenken over de integratie met hoofdrailnet, werd de discussie in één keer veel groter en complexer. Want de aanbesteding van het hoofdrailnet, onderhandse aanbesteding van het hoofdrailnet, daar zaten ook heel veel politieke vraagstukken aan. Namelijk, wat zou er allemaal gaan vallen onder de afspraken rondom dat hoofdrailnet? En dat moesten we er nu in één keer allemaal bij gaan betrekken. Dat waren ook heel veel wensen van de Kamer op dat vlak, die we er vervolgens ook meteen in moesten gaan betrekken. Dus dat maakte de discussie complex en daardoor duurde het ook veel langer. En die discussie, ging dat ook discussie die u had met de Kamer over hoe dat in te richten? Want u heeft dit proces ook gedeeld met de Kamer. Ja, ik heb dit proces ook gedeeld met de Kamer. Ik moet even nadenken op welke wijze, want ik heb de Kamer nog een keer, eerste keer vertrouwelijk geïnformeerd en daarna ook aangegeven dat ik de Kamer ook wilde meenemen, nog vertrouwelijk. Maar halverwege heeft zij gezegd, nou ja, dat willen we eigenlijk niet meer. We willen pas dat u pas weer ons informeert als u het helemaal in openheid kunt doen. Maar ik heb wel aangegeven aan de Kamer in discussies en debatten dat ik voornemens was om die integratie met het hoofdrailnet te doen. En dat ik dan ook daarin mee zou nemen de diverse wensen die de Kamer natuurlijk in de afgelopen periode al ten aanzien van het hoofdrailnet had gedeeld. Allereerst even dat eerste vertrouwelijke gesprek met overleg met de Kamer. Wanneer is dat geweest? Het eerste vertrouwelijke overleg met de Kamer was in januari 2011, volgens mij. 2011 en... Ja. Heeft u toen al, laten we zeggen, het integratievoorstel voorgelegd? Of nee, dat was eigenlijk net nadat ik aantrad, kreeg ik deze casus op mijn bord. Vervolgens had ik in december met de Kamer een algemeen overleg over winterweer en over voortgang HZL Zuid. En toen heb ik gezegd, nou, ik maak me zorgen, want dit is de boodschap die ik net gekregen heb. En ik zou graag met u over willen doorpraten, maar aangezien het om een business case gaat, ga ik vanuit dat dat vertrouwelijk moet. En de Kamer heb ik toen vertrouwelijk geïnformeerd in een briefing over wat de problematiek was op dat moment. Ja, en dat ging nog niet over goed, oplossingsrichtingen. Nee, de oplossingsrichtingen, heeft u die ook vertrouwelijk met hen gedeeld? De
Volgens mij heb ik daarna geen vertrouwelijke sessies meer gehad. Maar dan kan ik nog even kijken. We hebben vertrouwelijke brieven over stand van zaken van de business case gestuurd. En in mei is er een vertrouwelijke brief geweest waarin onderzoeksrapportages, maar dat is ook niet. Nee, ik denk dat hij in de algemene brief aan de Kamer is gedeeld. Ja. De, ja, heeft een openbare u, maar heeft u voordat u verder ging op dat traject wel met de Kamer afgestemd of dat een begaanbaar pad was? Ik heb met diverse partijen afgestemd of dat een begaanbaar pad was. En ik was heb dat later, de coalitie? Of nou, het was breder dan dat, maar ik heb later geprobeerd te achterhalen, want ik schrijf dat niet op met wie dat allemaal was. Maar ik heb in ieder geval mezelf van vergewist dat het door de Kamer wel een mogelijk gewenste oplossingsrichting was. Maar welke partij allemaal precies wel en niet, dat weet ik niet. En dat is allemaal gebeurd ook, laten we zeggen, in 2011 ja. Natuurlijk. Ja. Had nou die complexheid of die vertraging die er in de zomer was, had dat nou te maken ook met standpunten of discussie met de Kamer? Of ging het alleen over, laten we zeggen, vanwege de complexie, de technische complexheid om het uit te werken met NS? Nee, dat ging ook over onderwerpen die discussie waren in de Kamer. Want u kunt zich misschien nog herinneren, maar er waren discussies over wel of geen toiletten in de trein, de toegankelijkheid van de treinen, de bediening in de nachtelijke uren. Al dat soort discussies die speelden altijd mee bij de vorige concessie die er was. En eigenlijk wat de wensenlijst vanuit de Kamer was groot. Niet gezegd dat we alles gingen realiseren, maar wel groot om bij een volgende concessie toch ook weer rekening te houden met dat soort wensen. Dus je bent aan de ene kant bezig om financieel afspraken te maken met HSA over wat zou nou jullie bijdrage moeten zijn om de problematiek op te lossen rondom HSA-net. En aan de andere kant, doordat je die integratie met dat hoofdrailnet wil gaan doen, krijg je meteen een hele berg nieuwe dingen op tafel die ook een waarde hebben en die ook vervolgens meegenomen moeten worden in die onderhandeling. En dat maakt het extra complex. En daarom duurde het in ieder geval tot daarom november duurde het langer, ja. 2011. En die ruimte kreeg ik gelukkig ook van de Kamer, omdat ik ook aan hen aangaf dat die complexiteit meer tijd vergde. Ja, maar het lag niet aan weerspannigheid van NS? Ongetwijfeld zijn er momenten geweest, en dat was volgens mij ook in de zomer, dat we er gewoon niet uitkwamen, omdat beide partijen zeiden, zo zijn we niet met elkaar getrouwd. Zijn er nog concrete twistpunten die u... Nou, wat u zo, bijvoorbeeld de verantwoordelijkheid die we natuurlijk uiteindelijk ook neergelegd hebben bij hen voor het geval er nog andere zaken in de toekomst zouden zijn die ook weer de financiële situatie van HSA zouden regarderen. En daarvan gezegd, als er nu nog iets zich voordoet, dan zijn jullie daarvoor zelf helemaal aan de bak. Ja, dat was in ieder geval een belangrijk discussiepunt. Het is natuurlijk niet iets waar je aan de andere kant meteen ja op zegt. Goed. Met het onderhandelakkoord in november 2011... Ja. Dan heeft de inkomsten die uw departement ontvangt uit de concessievergoeding, die is verlaagd zeg maar, van 2,4 miljard naar 1,4 miljard euro. Ja. Dus er ontstaat een gat van 1 miljard. En wat vindt u ervan dat de staat dus een groot deel van de consequenties van de problemen van HSA op zich neemt? Terwijl NS toch eigenlijk zelf, dat hebben we gehoord, eerder zo'n hoog strategisch bod heeft gedaan. Ja, het is natuurlijk ernstig dat je daarmee zo'n gat in je begroting krijgt. Dat je als Rijk daarvoor aan de lat staat. De vraag is, had je het er volledig uit kunnen krijgen? Nee, want anders waren al die onderhandelingen niet nodig geweest. Het betekent dus dat er gewoon een irreëel bod is gedaan in het verleden. Zeker. En u zegt, ja, en dat moeten we oplossen. Uiteindelijk moet je het oplossen. Kijk, het alternatief is dat je zegt, wij doen helemaal niets zoals staat. Maar als dan vervolgens de HSA-organisatie omvalt, failliet gaat, er geen reizigersvervoer meer is, je alsnog opnieuw moet gaan aanbesteden, er een BCG-rapport ligt wat een veel lagere waarde inschat als potentiële nieuwe opbrengst, ja, dan ben je nog veel verder van huis. Dus dan kies je eigenlijk tussen twee kwaden. Ja, wat was de potentiële nieuwe opbrengst volgens BCG? 60 miljoen
per jaar per in plaats jaar. Van de 148 miljoen die dat was door de NS geboden was. Een alternatief en voor u geen lonkend perspectief, begrijp ik? Nee. En we constateren dat het bod destijds van KLM-NS irrealistisch was. Ja, nou ja, met de kennis van toen hebben ze een bod gedaan. En vrij snel, het is niet pas 10 jaar later, ja. Maar vrij snel daarna hebben ze al aangegeven dat het wenselijk was om tariefsrestrictie te doen om het bod wat haalbaarder te maken. Dus dan goed. Zou je denken dat je op dat moment niet de goede inschatting hebt gedaan. Volledig inzicht in de cijfers, dat is voor u van groot belang, hè, om tot een akkoord te komen. En dat inzicht is er gekomen, maar er werd ook duidelijk dat belangrijke gegevens, eigenlijk onderliggende gegevens, niet meer beschikbaar waren. Ja. En u wilde die business case in 2010 natuurlijk vergelijken met de oorspronkelijke business case van het bod van 2001. En nou is die business case die is weer gereconstrueerd, maar heeft u ook in die zoektocht, heeft u ook kunnen achterhalen waarom die oorspronkelijke business case niet meer beschikbaar was? Nee, en ik weet wel dat er echt intensief gezocht is daarnaar. En ik weet ook dat de NS, daar vertrouw ik hen ook op, hun uiterste best heeft gedaan om ook alle gegevens boven tafel te krijgen. Want vanaf het moment dat we hierop gingen samenwerken, is de samenwerking daarop gewoon goed geweest. Maar ze hebben dat gewoon niet meer ter beschikking. En ik weet niet hoe dat toen gegaan is en wat er toen allemaal wel of niet op papier heeft gestaan. Maar de directie waar ik op dat moment mee te maken had, die heeft toch alles op alles gezet om dat boven tafel proberen te krijgen. Ja, maar het was er niet meer. Was er niet meer, ja. Wel vreemd, toch? Aan de ene kant zou je zeggen, waarom bewaar je dat soort dingen niet? Aan de andere kant, dat zien we bij ons ministeries ook, als we soms materie van lang geleden moeten ophalen, dat met wisseling van archiefsystemen, computers enzovoort, dingen verdwenen zijn, ja. Maar dit is toch wel een hele belangrijke business case. Ja, maar goed, ik ben nooit zo van de complottheorieën, dus ik vertrouw ze hier werkelijk op. En ik heb ook gezegd toen nog in de Kamer, dus nooit moet ik zelf daar in de lades komen kijken, maar... Ik geloof dat ze echt alles op alles hebben gedaan om hem boven tafel te krijgen, maar dat was er gewoon niet meer. En wanneer was u bekend, zeg maar, dat die business case er helemaal niet meer was? Dat is gebeurd in de maanden nadat ik hoorde dat de problematiek er was met de HASA, want toen hebben we natuurlijk gezegd, nou laat alle cijfers zien. Dan laten we ook Boston Consulting Group er naar kijken. En, ja, op en dat een gegeven was moment begin... Begin 2011? Ja, begin 2011. Ja. En want uw departement heeft ook in 2004 en 2008 erom gevraagd om die nadere onderbouwing. En heeft NS of HASA u toen laten weten of uw departement van ja, we hebben die business case niet meer? Dat weet ik niet. Dat zou je moeten vragen aan mijn voorgangers. Ik weet niet of ze toen ook om de business case gevraagd hebben. Ik weet dat ze om gegevens hebben gevraagd waarom het niet haalbaar was. Maar het ging nu niet zozeer om de business case, maar om alle achterliggende cijfers die daarin zaten. Hè. Dus het rekenwerk achter de business case, dat is kwijt, om maar zo te zeggen. Dat het rekenwerk achter de business case was kwijt. En u weet niet of dat in 2004 of 2008 Ik weet niet op welk was. Detailniveau men vanuit mijn ministerie, zeg ik maar even vanuit mijn ministerie, of de ministeries die daarvoor behoorden tot mijn ministerie, tot op welk detailniveau er gegevens gevraagd zijn, dat weet ik niet. En dat zou u elders moeten uitzoeken. U schrijft op 18 november 2011 aan de Tweede Kamer dat NS gemiddeld 101 miljoen per jaar voor de hogesnelheidslijn betaalt. En stelt u met die brief aan de Tweede Kamer dat NS meer betaalt dan de gevraagde 100 miljoen ten tijde van de aanbesteding? Ja, je kunt die 100 miljoen en die 101 miljoen niet echt vergelijken, omdat het toen prijspeil 2001 was. En die 101 miljoen was natuurlijk wel weer prijspeil 2010. En daar zaten ook weer allemaal andere dingen in. Er is eigenlijk geen link tussen die twee bedragen. Die twee niet. Maar was het aanbestedingsrechtelijk dan niet van belang om boven die ondergrens van 100 miljoen van 2001 uit te komen? Eerlijk gezegd heb ik het daar nooit over gehad. Ik weet niet in hoeverre daar juridisch bij ons naar gekeken is, maar ik heb nooit zo ernaar gekeken. Ik heb altijd gekeken naar
dat ik vond dat, dat NS minstens 51% van problematiek moest betalen. Hè? Dus dat zij niet weg moesten komen met dat de statenmeerderheid van het probleem moesten gaan oplossen. En het liefst zoveel mogelijk wat nog haalbaar was en wat je ook kon onderbouwen. Ik geloof ook niet in complottheorieën. Nou, ja, 101 miljoen is net 1 miljoen meer dan 100 miljoen. Ja, maar wat ik u net zei, die twee bedragen die hebben niets met elkaar te maken. Zeg, omdat ze van een heel ander prijspeel zijn. Dus dat, dat kunnen we niet vergelijken. Nee. Dus die ondergrens van 100 miljoen van 2001, die speelt geen rol meer bij de oplossing. Dus kan ik u helpen, er was hier geen complot. Goed. Denk ik dat ik, want ik had daar nog wat extra vragen over, maar het is duidelijk, er is geen verband tussen die ondergrens van toen en de 101 miljoen die is afgesproken in het onderhandelakkoord voor de HSL. Dan om tot een onderhandelakkoord te komen, wordt er niet alleen stevig onderhandeld tussen uw departement en NS, maar ook met uw vrienden op het ministerie van Financiën. En hoe zijn eigenlijk de financiële consequenties van het onderhandelakkoord verdeeld over de beide ministeries? Uiteindelijk is er van de 2,4 miljard is er 1,4 miljard door NS bijgedragen. Daarvan zou Financiën problemen kunnen ondervinden doordat ze bijvoorbeeld minder dividend kregen en heeft ze in ieder geval een deel van haar potentiële dividendwinst ingezet. Ik weet niet meer precies welk bedrag. Voor de 1 miljard die overbleef is er 390 miljoen, dus laten we zeggen 400 miljoen ongeveer geboekt aan last van het infrafonds. Is er 400 miljoen afgesproken met Financiën dat we dat zouden krijgen van gebruiksvergoedingsinkomsten uit de toekomst tussen 2024 en 2028, die nog niet ingeraamd waren. En stond er bij Financiën nog zo'n 200 miljoen op de post algemeen als een soort van risicoreservering voor dit dossier. En u zegt dat is verdeeld over de beide ministeries. En u zegt 400 miljoen is verschoven na de periode 2024. Ja. Of was dat 200 miljoen? Nee, 400 miljoen. 400 miljoen is naar de verre toekomst verschoven om dat op die manier op te vangen. Ja. Goed. Is er een ik kom even terug op een brief van minister Bos aan minister Eurlings, uw voorganger, dat de budgettaire consequenties van de afspraken die in 2008 zijn gemaakt in het memorandum van overeenstemming, dat die eigenlijk voor rekening van het ministerie van Verkeer en Waterstaat zouden komen. Dat is bij het onderhandelakkoord, kan ik dus constateren, niet gebeurd. Het ministerie van Financiën vindt altijd standaard dat alle budgettaire consequenties bij de vakministeries moeten komen. Ik denk ook dat dat een goede rol is die ze spelen om al onze wensen in bedwang te houden. Maar in dit geval zaten natuurlijk zowel het ministerie van Financiën als het toenmalig ministerie van Verkeer en Waterstaat aan tafel in 2001 toen dit contract gesloten werd. En ik vind samen uit, samen thuis. Dus dat heb ik toen ook meegegeven van het begin af aan. Jullie zijn ook mede verantwoordelijk voor het oplossen van de problematiek. Dus we moeten dit samen doen. En daar hebben ze zijn ze in meegegaan. Ja. U afrondend op dit punt. Want u heeft het eigenlijk al gezegd dat bij het tot stand komen van het onderhandelakkoord de Tweede Kamer ook een rol heeft gespeeld. En die had een aantal eisen en dan kijken we natuurlijk ook vooral naar het hoofdrailnet. WC's in sprinters, u heeft dat geloof ik ook genoemd. Waren er nog andere punten die nadrukkelijk ook op verzoek van de Kamer, zeg maar, in het onderhandelakkoord terecht zijn gekomen? Ja, bijvoorbeeld betere bedieningstijden in de nachtelijke uren. Dus de late uren in de avond en het begin van de nacht en in de ochtend. Er zijn afspraken gemaakt over toegankelijkheid. Dus er zijn afspraken gemaakt over
over de dienstregeling en bediening op bepaalde trajecten. Dus er zijn veel wensen die er waren bij de Kamer en die ook een materiële waarde hebben, zijn ook nog meegenomen in het contract. En ook dat, zou je kunnen zeggen, is een bijdrage die NS nog extra heeft gedaan om deze problematiek op te lossen. Oké. Ik geef het woord aan de heer Elias. Ja, nog heel even één vraagje over die 101 miljoen. Oud-minister Eurlings meldde ons gisteren dat dat bedrag natuurlijk wel boven de tweede bieder uit 2001 moest uitkomen. Hing daar wellicht die 101 miljoen mee samen? Nee, nogmaals, 101 miljoen is niet te vergelijken met de 100 miljoen die er stond voor... Of die net genoemd werd door de heer Van Gerven, omdat het over hele andere bedragen gaat als je dat naar het prijspel nu zou gaan terugrekenen of doorrekenen. En wat de tweede of de derde of de andere bieders geboden hebben, ik weet het niet. 60 respectievelijk 100. Oké. Dat kan. Maar nogmaals, voor mij heeft in de onderhandelingen niet de andere bieder een rol gespeeld. Ik zei al misschien dat dat bij de landsadvocaat die juridisch onderzoek deed nog wel een rol heeft gespeeld. Maar voor mij heeft vooral een rol gespeeld is wat kan de HSA-organisatie nog bijdragen? Wat kan NS bijdragen? Wat kunnen we rekenen voor de integratie van het hoofdrailnet en dergelijke? Dus zoveel mogelijk proberen om de schade voor het Rijk te beperken. Ja. Maar u moest boven een bepaald bedrag blijven omwille van het aanbestedingsrecht? Nogmaals, ik heb daar niet bij stilgestaan. Dus u kunt het nu aan mij vragen, maar daar kan ik alleen maar naar gokken. Wij vragen van alles. Ja. Wij zitten in 2011... in de periode dat u met de NS aan het onderhandelen was. Heeft u toen overwogen om ook met andere vervoerders in gesprek te gaan om te zien wat zij zouden kunnen bieden? Iemand anders had tenslotte toch ook gewoon die rails kunnen gaan exploiteren? Ja, en er is er ook één geweest waar ambtelijk mee gesproken is. En die heeft gezegd, nou ja, wij zijn best bereid om de ellende over te nemen. De suggestie was dat ze daar dan natuurlijk ook wel voor betaald wilden worden. Dus dat zou het probleem niet echt oplossen, maar nog iets groter maken. En als je met anderen natuurlijk in zee gaat, dan moet je ze ook stoppen met de treinen die je besteld had. Wie was dat? Virgin. Dan waren er nog anderen? Niet dat ik weet. Uit ons onderzoek is duidelijk geworden dat zowel Arriva, Veolia als Virgin, de laatste noemde u wel, interesse hebben getoond. Wist u dat niet? Nou, Arriva en Veolia hebben natuurlijk altijd hardop ook gezegd van, goh, dat is wel interessant, maar die hebben niet, die zijn niet bij ons een bod komen doen, voor zover ik weet. Ik heb alleen doorgekregen over Virgin, die bij ons is langsgekomen. En ze waren toch, ja, we hebben wat stukken daarover. Kijk, het is niet zo dat ze met een kant-en-klaar bod aankwamen zetten natuurlijk, en voorwaarden, maar ze waren serieus geïnteresseerd, dus zo lijkt dat. Het zijn niet de minste namen. Dus ja, dan verbaast het toch dat u toch ook op ministerieel niveau niet zou hebben gepraat met hen. Nou, ik denk dat je andersom moet kijken. Je moet eerst kijken naar wat zijn je potentiële oplossingsrichtingen. En de oplossingsrichting die je uiteindelijk als eerste kiest om te gaan verkennen is de integratie van het hoofdrailnet en HSL-net. Omdat je op basis van het BCG-rapport kunt zien dat opnieuw aanbesteden een veel lager bedrag oplevert. Maar ook omdat je weet dat je dan vervolgens met je materieel blijft zitten en nieuw materieel moet bestellen waarschijnlijk. En dan vervolgens de reiziger ook niks kunt bieden. Dus in eerste instantie zijn we aan de slag gegaan met dit voorstel. Maar als nou een van die drie gezegd zou hebben, Virgin of zo. Ik weet dat het een beetje een wild schot is, maar gezegd, we doen het voor 110 en we nemen het oude materiaal op en we kalefateren dat wel snel op. Was toch tenminste iets om serieus te overwegen? Men had geen oud materiaal kunnen opnemen, want het was natuurlijk in bezit van de HSA-organisatie. Dus de vervoerder heeft het materiaal besteld. Dus ze zouden dan in ieder geval met eigen materiaal moeten komen. En dat moet je dan maar net hebben. En dat heeft ook niemand verder. Dus je weet dat dat altijd tijd kost. En er is er één die zich echt bij ons gemeld heeft. En dat was Virgin. En die had wel interesse. Maar zo ik begreep, zouden ze ons van het probleem willen verlossen tegen een vergoeding. In plaats van dat ze ervoor gingen betalen. En dat is natuurlijk in de meeste landen.
worden de vervoerders betaald. In Nederland betaalt men een gebruiksvergoeding. Heeft u ook aan de Kamer gemeld dat u eigenlijk niet serieus met die andere vervoerders in gesprek bent geweest? Ik heb met de Kamer dezelfde discussie gehad. Ze vroegen met wie bent u in gesprek geweest. Ik heb aangegeven dat er met Virgin gesproken is en ook wat de strekking was daarvan. Ik heb ook van tevoren gezegd tegen de Kamer dat ik natuurlijk ook andere aanbieders serieus zou nemen. Maar dat ik ook op een gegeven moment natuurlijk een van de vijf varianten ga verkennen. En ja, als je daarmee begint, dan kun je niet tegelijkertijd ook met de anderen in gesprek zijn. Ja, toch staat dat een beetje haaks op wat u in dat Kamerdebat zegt. U zegt daar, er is niet één oplossingsrichting, er zijn vele oplossingsrichtingen die allemaal uit ten treuren moeten worden verkend om ervoor te zorgen dat de reizigers en de belastingbetalers er goed mogelijk vanaf komen. Dat betekent dat ik ook met andere vervoerders zal spreken over mogelijkheden en onmogelijkheden. Er is geen oplossing die niet besproken kan worden. Dat klopt ook. Dat klinkt anders dan wat u net zei. Nee, maar het klopt ook. En zo heb ik het ook precies gezegd. Ik heb ook tegen de Kamer gezegd dat ik ook met anderen zou spreken. En ook dat alle oplossingsrichtingen verkend zouden worden. En we hebben ze ook allemaal verkend. We hebben ze vooral verkend op plussen en minnen. Wat betekent het financieel? Wat betekent het juridisch? Wat betekent het voor continuïteit van het reizigersvervoer? En vervolgens moet je toch met één oplossingsrichting eerst beginnen om die te verkennen. Je kunt niet tegelijkertijd een aanbestedingstraject starten, praten over een onderhandse aanbesteding en tegelijkertijd zeg ik doe helemaal niets. Hè. Optie 0 was dat. Ja. Dus je moet ergens mee beginnen. En als dat niet gelukt zou zijn, dan kom je bij de eerstvolgende meest wenselijke. Dus wat mij betreft was ook niets van tevoren uitgesloten. En ik vind dat ook belangrijk om dat zo te zeggen. Omdat als je bijvoorbeeld zegt ik ga al integreren, dan is het natuurlijk ook de druk van eventuele onderhandeling af. Ja. Dus dat is de reden waarom ik dat ook expliciet genoemd heb. Sta ik ook nog steeds achter. Alleen je kunt niet alles tegelijk doen. En dat is de reden waarom je met één begint. Daar zijn we uitgekomen. En ook met goedkeuring van de Kamer uiteindelijk vastgesteld. Nog even over dat algemeen overleg van 1 februari... Het is een debat met de Kamer, wij noemen dat hier een algemeen overleg, als het niet in de grote zaal plaatsvindt. Uit interne stukken die in ons bezit zijn, blijkt dat de NS het departement heeft ondersteund bij het beantwoorden van 232 vragen die de Kamer had gesteld ter voorbereiding van dat algemeen overleg. Nou ging dat algemeen overleg over eventuele concurrentie voor de NS, onder meer. Is het dan niet heel raar dat de NS uw ambtenaren helpt bij het maken van de antwoorden aan de Kamer, terwijl het mede gaat over potentiële concurrenten van hen? Nou, ik weet niet welke vragen zij mede ondersteund hebben, of dat ook vragen zijn die betrekking hadden op die concurrentie. Maar dat in de afstemming, dat in de beantwoording van de vragen die gaan over het spoor, vaak NS of ProRail ook betrokken worden, omdat zij ook de kennis hebben, bijvoorbeeld over de uitvoering of de exploitatie of de aanleg, is op zich normaal. Hè? Dus normaal worden ze ook betrokken bij antwoorden op vragen als we hun informatie nodig hebben. Ja, en ik ken natuurlijk niet het stuk wat u heeft, dus ik weet niet of zij ook specifiek op die elementen betrokken zijn en of daar, laten we zeggen, ook een ongemakkelijke situatie zich bij voortdoet. Dus nee, maar goed, alleen al het feit dat uit die stukken blijkt, natuurlijk staat daar niet in de stukken van de NS intern. Vraag 17 tot en met 23 hebben we wel en vraag 143 tot en met 155 niet onderstaan. Maar dat is dan wel relevant natuurlijk. Blijft niet te min, maar dat is mijn vraag aan u dus. Vindt u het niet opvallend dat de NS meehelpt om uw departement van informatie te voorzien hoe die vragen aan de Kamer moeten worden beantwoord bij een overleg dat notabene over concurrentie gaat, onder meer voor die NS? Nou, ik vind het op zich logisch dat de NS meehelpt in de beantwoording van vragen op het moment dat de vragen van die aard zijn dat alleen NS dat kan weten. En dat gebeurt natuurlijk veel vaker. Er worden vaker door de Kamer vragen gesteld die te maken hebben met een uitvoering die binnen die organisatie zit. En ik denk dat je daar als organisatie, als ministerie van INM, heel goed onderscheid moet maken tussen wat leg je wel en wat leg je niet daar neer. Maar goed, u ziet er in zijn algemeenheid geen benen in. In dezelfde periode is een aantal vervoerders gezamenlijk aan het werk voor een plan voor de exploitatie van het hoofdrailnet. En uw ministerie is daarmee met die vervoerders in gesprek. Als ik zeg uw ministerie, dan bedoel ik uw ambtenaar. Het plan wordt uiteindelijk afgewezen. Weet u waarom dat plan werd afgewezen?
Dat weet ik niet meer, maar ik weet wel dat het toen speelde. Ja. Maar ik heb dat nu in het kader hiervan niet meer opnieuw bekeken, zo een tijdje terug. En weet u ook of het klopt dat NS-concurrent Arriva de dag voordat het onderhandelakkoord, waarin de NS dus de hoofdprijs zeg maar even binnenhaalt, dat de dag daarvoor nog in gesprek was met uw departement? Nee. En op een persconferentie een dag later dus ziet dat het in ieder geval niet naar hen gaat? Nee. Nee, maar ik weet wel, volgens mij hebben we daar ook met de Kamer toen over gesproken, maar ik heb dat nu niet in het kader hiervan niet meer opnieuw bekeken, dat er wel een goede reden was om daar niet verder mee in zee te gaan. Vermoedelijk op het financiële vlak liggende? Nou, dan zou ik nu moeten gissen. Nou, dat moeten we hier zeker niet doen. Ik zou u graag willen helpen, maar het moet het wel kloppen. Moeten we niet doen. Nou. Heeft uiteindelijk, is mijn slotvraag op dit punt, het belang van de schatkist bij het sluiten van dat onderhandelakkoord, als je er gewoon sec naar kijkt, geprevaleerd boven het belang van de reiziger? Nee. Ik denk dat het belang van de reiziger het allerbelangrijkste was. Want je wil gewoon continuïteit van het reizigersvervoer. En dat dwingt je bijna altijd om met dezelfde partij verder te gaan. Omdat die al het materieel besteld heeft. En je wil eigenlijk zo min mogelijk tijdverliezen hebben. En als er alleen een financieel belang was, dan had je misschien nog de onderhandelingen nog weer op meer en andere manieren kunnen doen. Dus nee, dat zou ik niet willen stellen. Omdat anders die reiziger helemaal in de kou zou hebben gestaan. Ja, daar gaat het natuurlijk uiteindelijk om. Maar het schatkistbelang speelde ook zeker mee. Ik heb ze steeds beide genoemd. Het belang van de reiziger en het belang van de belastingbetaler. Een verdraaid belangrijke rol speelde het. Ik kom nog even terug op de andere vervoerders. Is op uw ministerie, toen u de Kamer had gemeld dat u met niet alleen HSA in gesprek zou gaan, maar ook met anderen, is op uw ministerie met andere vervoerders gesproken of niet? Wat ik net zei is wat mij bekend is. Is dat er met Virgin gesproken is over een pootje. Dat Virgin zich gemeld heeft als organisatie. Wij willen een rol spelen in de overname van dat HSL-net. Andere organisaties, zoals Arriva, en die gaven natuurlijk ook vaak in het openbaar of direct ook wel aan van, goh, nou, interessant als de markt weer open is, maar ik weet niet, dat is mij in ieder geval niet gemeld, dat zij zich ook gemeld hebben om te zeggen, wij zijn nu serieus gesprekspartner om dat over te nemen. Want er kan wat onduidelijkheid zijn. Op een bepaald moment gaat het dus ook over het hoofdrailnet. Dan zijn er een aantal aanbieders die zich daarvoor melden. Maar u herhaalt hier nu dat er op uw ministerie geen gesprekken zijn gevoerd. Nou, nogmaals, ik geef aan dat ik alleen gemeld, ik ben alleen gemeld over Virgin, dus ik kan niet zeggen dat er geen gesprekken zijn gevoerd, dat weet ik niet. Ik ga ervan uit dat als het van belang is, dat dat ook aan mij gemeld wordt, ambtelijk. En dan nog even terug naar dat bedrag 101. Complotten zijn niet zo erg interessant. Wat altijd wel interessant is, is het aanbestedingsrecht en ook adviezen van de landsadvocaat. Daar hebben we verschillende adviezen over langs gehad hier de afgelopen 2 weken. Bent u bekend met een advies van de landsadvocaat over het minimumbedrag wat het zou moeten blijven? Nee, dat zei ik eigenlijk net ook al op de vragen volgens mij van de heer Van Gerven en de heer Elias. Dat voor mij in de onderhandeling nooit uitgangspunt heeft gespeeld, maar is geweest. Maar dat misschien wel bij de landsadvocaat ook onderzocht is en zijn rol gespeeld heeft, maar niet zozeer bij mij. Dus ik ken niet dat specifieke advies. Stel dat dat nou een alarmerend bericht is, komt dat dan tot u of niet? Zeker, want uiteindelijk, stel dat we bij onderhandelingen op iets uit zouden komen wat strijdig zou zijn met, zoals u dat noemt, een minimumbod, hè, dan zou ook onmiddellijk een alarmbel afgaan en gezegd worden, dat kan niet op die manier. En als het andere bewoordingen zijn, dan het kan absoluut niet. Maar bijvoorbeeld in bewoordingen van, god, het zou heel kwetsbaar zijn, pas op. Onder de 101 komen? Nou ja, het zal eerder andersom zijn. Je komt op een gegeven moment tot een onderhandelingsbedrag en de landsadvocaat toetst dat. Okay. En als de landsadvocaat toetst en zegt, nou, dat ook daar levert het geen probleem op, want het zit boven
het minimale bod. Dan is het dus geen probleem. Oké. Ik geef het woord aan mevrouw Bergkamp. Ja, mevrouw Schultz, ik wil graag met u naar een ander onderwerp van dit verhoor, namelijk de toelating van de Vira. U had ook nog een andere rol naast concessieverlener. In uw tijd, toen u nog spoor onder uw verantwoordelijkheid was, is ook de Vira toegelaten door de inspectie. Op 21 mei 2012 krijgt u een nota van de hoogste ambtenaar, inspecteur-generaal Tunnissen. En doel van deze nota is om u te informeren over de toelating. En in die nota staat dat half juni 2012, dus een paar weken daarna, de inspectie, de ILT, een vergunning afgeeft omdat de trein voldoet aan de wettelijke eisen. Was u blij met dit bericht? Dat kan ik zo niet zeggen, omdat het voor mij vooral een feitelijk bericht was wat niet zozeer ging over de toelating. Maar daar stond een vraag in van de inspecteur-generaal. Eigenlijk of het akkoord was om toe te laten zonder dat er een ATB-VV-systeem in de treinen zat. Maar alleen een ATB-systeem. En dat zij voornemens was om dat zo te doen. Ja, en even voor de mensen, een ATB is automatische treinbeïnvloeding. Ja. En die waarschuwt machinisten voor een snelheidsbeperking. En grijpt ook in als er te laat wordt geremd. Dat stond inderdaad in de nota, maar er stond ook in dat er een vergunning afgegeven zou worden omdat de trein zou voldoen aan de wettelijke eisen. Dus de nota had eigenlijk twee boodschappen. Normaal gesproken zou ik die boodschap helemaal niet krijgen, want dat is gemandateerd aan de ILT. Maar omdat er nu een afwijking plaatsvond van de spelregels, heeft de IG gevonden dat ik daarvan op de hoogte gesteld moest worden vanwege de afwijking. Dus het is eigenlijk niet gebruikelijk dat u wordt geïnformeerd over de toelating van materieel van een trein, alleen bij problemen of afwijkingen? Klopt. Materieel is de verantwoordelijkheid van de vervoerder. Daarnaast heeft onze inspectie de rol om toe te zien op de veiligheid van het materieel. En daarvoor hebben ze ook hun rollen verdeeld. En u heeft zelf ook nooit om informatie gevraagd van de inspectie over de toelating van de Vira? Nee, want zij zien toe op toelating van types, materiaaltypes. Dus zij kijken eigenlijk als er een nieuw type vervoermiddel op de markt komt, of dat nou een trein is of een boot of maar zelf geen informatie, speed pedelec. En dat gebeurt heel veel. En daar vraag ik niet specifiek om typegoedkeuringen. Wat wel gebeurt is dat wij voortgangsverslagen hebben over HZL en hoe het staat met het HZL-project. En daar werd natuurlijk wel gerapporteerd over wanneer komt het materieel. Maar dat is meer een soort algemeen voortgang. Ja, maar zelf heeft u dus niet expliciet gevraagd naar hoe staat het met de vergunningsverlening voor de Vira? Nee, zegt, daar werd ik gewoon regulier van op de hoogte gehouden via de voortgangsrapportages. Welke verwachting had u zo rond die tijd over de Vira? Want u zegt net van ik vatte dat bericht op als een soort feitelijk bericht. Ik had er geen emotie bij. Maar welk beeld had u op dat moment? Ook vanuit de voortgangsrapportages of andere dat informatie? Het materieel eraan ging komen en dat het vanaf het najaar zou gaan rijden. Wat dat betreft dat het de ingebruikname van het HZL net dichtbij was. Dus u kreeg geen zorgen mee of dat het moeizaam was of dat er twijfels waren over de betrouwbaarheid van het materieel? Nee. De enige boodschap was, we gaan rijden in het najaar. Even kort samengevat. Nee, de boodschap was dat men voornemens was om in juli of juni of juli een toelatingsvergunning te geven. Dat staat trouwens niet in de nota voornemens. In de nota staat, de trein wordt toegelaten omdat hij voldoet aan de wetgeving. Dus het was niet een voornemen. Het was al duidelijk dat de trein zou worden toegelaten. En daar vindt er toch wel iets bijzonders plaats. Namelijk op het moment dat u die nota krijgt, waarin staat, de trein wordt toegelaten, voldoet aan de regelgeving, heeft de desbetreffende inspecteur, die verantwoordelijk is voor die vergunning, om dat klaar te maken, de stukken te beoordelen, die heeft heel veel relevante stukken op dat moment nog niet. En dan heb ik het over certificaten en een inspectierapport. Dus in feite bent u voorbarig geïnformeerd. Wat vindt u daarvan?
Ja, nogmaals, de inspecteur generaal heeft mij denk ik niet geïnformeerd over toelatingsvergunning, maar voor het feit dat ze voornemens zijn om een toelatingsvergunning te geven, waarbij ze een afwijking maken van de spelregels, namelijk dat die treinen geen ATBVV hoeven te hebben. Maar ik wil het graag wel, mevrouw Schultz, feitelijk houden, want in de nota staat niet dat men voornemens is om de trein toe te laten. Er staat echt in, de trein wordt toegelaten half juni. Ja. Omdat hij voldoet aan de wetgeving. Ja. En mijn vraag is, de desbetreffende inspecteur heeft op dat moment nog niet alle documenten, maar u wordt wel, naast het ATB-bericht, de automatische treinbeïnvloeding, ook geïnformeerd over wanneer die trein wordt toegelaten. Alleen de stukken, de relevante stukken zijn er nog helemaal niet. Dus... Dat klopt, maar ik heb alleen gekeken naar het feit dat men mij vraagt om een afwijking, in ieder geval kennis te nemen van een afwijking van de spelregels. Daarvan dacht ik, dat ziet er op zich goed uit, want in Europees verband is er geen ATBVV type vereist. Over het feit wat er toen wel of niet al bekend was, achter de zin dat men die toelating wilde gaan geven, dat wist ik zelf ook niet. En nee, op zich is dat ook niet iets waar je als minister een rol in hebt. Nee, dus u heeft op dat moment de nota alleen geïnterpreteerd als van nou een afwijking voor. Dus ben ik daar, wil ik daarop ingrijpen, politiek of niet? Ja. Dat is eigenlijk. Maar als ik het zo aan u voorhoud, want een ander onderdeel van die nota is dat de trein voldoet aan de wetgeving. Mm-hmm. En ik u voorhoud dat de desbetreffende inspecteur op dat moment nog niet alle relevante stukken had. Vindt u dan niet dat u voorbarig geïnformeerd bent? In ieder geval dat die nota anders geformuleerd had moeten worden, van we zijn voornemens als die voldoet aan de wetgeving. Ja. Nou ja, daarom noemde ik zelf net eigenlijk het woord voornemens, want zo heb ik me geïnterpreteerd. Maar als dat er niet in staat, dan zou het beter zijn om zo'n woord erbij te voegen. Ja. Is het zo dat er was natuurlijk heel veel belang dat de trein zou rijden. Je bent ook concessieverlener. Heeft u zelf ooit gesprekken gehad met de inspectie over het belang dat de trein zou rijden? Nee. Nee, nogmaals, materieel is een verantwoordelijkheid van de vervoerder. En wij zien er weer op toe door in onze concessies afspraak te maken over het vervoer. En als de vervoerder er niet aan voldoet, dan moet hij gewoon betalen. Ja. En weet u of er mensen vanuit uw ministerie ooit gesprekken hebben gehad met de inspectie om het daarover te hebben, over het belang dat die trein zou gaan rijden op tijd? Nee, maar het is ook niet de rol van de inspectie om dat belang op dat belang toe te zien. Het is de rol van de inspectie om toe te zien op typegoedkeuring of mijn vraag was, heeft het ministerie ooit gesprekken gehad met de inspectie om het belang aan te geven dat de trein op tijd zou moeten gaan rijden? Want dat was afgesproken december 2012, het traject Amsterdam-Brussel. Dus mijn vraag aan u is of er ooit gesprekken zijn geweest tussen uw departement en de inspectie daarover, over het belang. Daar probeerde ik eigenlijk op te antwoorden dat zij ook geen rol spelen in het op tijd op de rails krijgen van het materiaal. Behalve als u zou suggereren dat ze sneller een goedkeuring zouden kunnen geven dan wenselijk is. Maar dat doen ze natuurlijk niet. Ik snap dat het bij de inspectie niet het belang is. Maar ik kan me voorstellen dat vanuit het departement, vanuit de concessieverlener, het belang is dat er uiteindelijk gereden wordt op die hoge snelheidslijn. Ja. Maar voordat we bij de volgende complottheorieën komen, dat hebben wij niet gedaan. Want ik zou nooit die pressie erop zetten. Materieel moet veilig en betrouwbaar zijn. Je zou jezelf wel heel erg in de voet schieten als je omwille van de snelheid van de introductie van het materiaal je inspectie onder druk zou zetten om wat anders te besluiten. Ja, uw antwoord is helder. Er hebben geen gesprekken plaatsgevonden. Iedereen heeft zijn eigen rol daarin. Heeft u zelf ook wel eens overwogen dat het misschien wel goed zou zijn als de inspectie onafhankelijk van het ministerie is? Want de inspectie verleent een vergunning eigenlijk in naam van de minister. Het is gemandateerd. Aan de ene kant met de concessieverlener heeft u er belang bij dat er gereden wordt op die hoogsnelheidslijn. Dat er reizigers vervoerd worden. Maar aan de andere kant wil je ook dat die trein ervoor klaar is. Dus er is ook wel eens gesproken van, goh, is het misschien een idee dat de inspectie onafhankelijk wordt gepositioneerd van het ministerie? Ja, ik zie de inspectie als een onafhankelijk opererend orgaan. U heeft ook nog gesprek met onze inspecteur-generaal en die zult u ook herkennen als iemand die onafhankelijk opereert. En ik denk dat
dat u ook zo naar de inspectie moet kijken, dat die toevallig ondergebracht is bij het ministerie van Infrastructuur en Milieu, is een ophanging. Want de inspectie doet bijvoorbeeld ook zaken voor het ministerie van EZ of voor het ministerie van WNR. En ja, dat is eenzelfde type rol. Ja, dus zelf dus geen reden. U ziet zelf zeg maar geen reden om het anders te positioneren. Nee, belangrijk is denk ik dat je ook intern goed die functiescheiding organiseert. En dat is denk ik het allerbelangrijkste. Vlak na uw aantreden als minister op 13 december 2010 is er een algemeen overleg met de Tweede Kamer. En dat gaat dan over de derde kadernotenspoor veiligheid. En daar is vastgelegd dat het toezicht wordt gehouden vanuit het beginsel vertrouwen tenzij. Met andere woorden, als er grote risico's worden gezien, dan ga je er wat meer bovenop zitten. Heb je geen reden om aan dingen te twijfelen, ga je terug en ga je uit van vertrouwen. Waarom is voor dat beginsel gekozen? Dus uw beleid? Ja, ik ben eigenlijk sowieso voorstander van vertrouwen tenzij. Omdat je, als je heel veel organisaties moet controleren en je controleert de goede net zoveel als de kwaden. Dan is de vraag of je effectief bent. Je kunt ook uiteindelijk zeggen, partijen die bewezen goed gedrag vertonen, daar doe ik af en toe een steekproef. En de partijen die bewezen slecht gedrag vertonen, daar kom ik eens wat vaker binnen. Maar daar hoort ook een andere kant bij, op het moment dat je risico's verwacht, dat je er wel wat meer bovenop gaat zitten. Ja. Dat is de andere kant. Het beginsel is dus vertrouwen tenzij. Ik merk uit uw woorden dat u nog steeds daar achter staat. In het najaar van 2013 is er opdracht verleend vanuit uw ministerie om een onderzoek te doen naar de vergunningsverlening voor de Vira, het rapport Hoorvat. En een van die conclusies was dat de vergunningsverlening door de inspectie niet risicogestuurd was. Dus de inspectie heeft het project Vira, het afgeven van de vergunning, niet gezien als een risicovol project. Kunt u daarop reflecteren? Dat stuk rapport Hoorvat is van na mijn periode. Ja. Als u vraagt, kunt u er naar gissen? Want dat zal nee, ik vraag even, want onder uw verantwoordelijkheid is die Vira toegelaten. Ja. Het rapport is inderdaad een evaluatie en er staan ook een aantal verbeterpunten in. Maar omdat die vergunningsverlening onder uw verantwoordelijkheid heeft afgespeeld, stel ik ook de vraag aan u. Het rapport concludeert dat de inspectie niet risicogestuurd was. Mm-hmm. Zou zo'n inspectie dan in zo'n situatie niet wat meer opgeschaald moeten worden? Wat meer bovenop moeten zitten? Nou, de vraag is van tevoren of dit een risicovol project moest zijn. Want wat gebeurt is dat, omdat inspecties natuurlijk maar heel weinig dit soort nieuw materieel toelaten, wordt er gebruik gemaakt van een notified body. Het is in Europees verband afgesproken. Een partij die dit soort toelatingen veel vaker doet. Dat is in dit geval Lloyd's Register geweest. Die eigenlijk onderzoek doet naar die toelating van die treinen. En de inspectie doet vervolgens weer onderzoek op Lloyd's om te kijken of zij dat onderzoek weer goed gedaan hebben. Dus ja, de vraag is of je van tevoren dit als een risicovol project moet definiëren. Of dat je juist zegt, we hebben zelfs nog een expert ertussen zitten. Maar u stelt de vraag, vond u het zelf geen risicovol project? Want als je kijkt, een vertraging van 5 jaar. Voor het eerst een hoge snelheidstrein tussen 2 landen. Een nieuwe beveiliging. Nou, de risicoaanpak van de IOT waar u in het begin naar verwees, het beleid, dat gaat vooral over bewezen goed gedrag en bewezen slecht gedrag. En hier heb je natuurlijk te maken met een heel nieuw project. Ik denk dat, ik kan alleen maar zeggen dat op dat moment er niet voor gekozen is om dit als een risicovol project te identificeren. Maar, had u zich wel kunnen voorstellen dat het wel zou worden gezien in die tijd als een risicovol project? Nou, eerlijk gezegd niet, want er zijn heel veel spelregels voor toelating van materieel. Dat is in Europees verband ook vastgelegd. Dat is ook op die manier heeft dat zijn invulling gekregen. Dus Lloyd's heeft die toetsen gedaan, de toelating. IOT heeft weer getoetst of Lloyd's dat project op de goede manier heeft gedaan. Maar het is zo'n uniek project in feite, dat je op basis daarvan en ook kijkend naar de ontstaansgeschiedenis, dat het zo lang heeft geduurd. En u gaf zelf aan het nieuwe beveiligingssysteem, ERTMS. Dat vanuit de complexiteit
had je natuurlijk ook kunnen zeggen, nou, we gaan daar toch even niet onze standaard aanpak, maar we gaan wat extra's doen. Maar zo heeft u het in ieder geval niet op dat moment gezien en zo ziet u het nu ook niet. Nee, en ik denk dat het onderscheid is dat IOT is hier gewoon mee bezig geweest. En over risicogestuurd beleid gaat over, doe je wel of niet controles of zit je wel of niet bovenop een organisatie waar je vaker controles doet. In dit geval hebben ze gewoon dit proces doorlopen wat ze moesten doorlopen. Het rapport van Horvat, heb ik begrepen, heeft ook geconcludeerd dat ze dat in principe op de goede manier gedaan hebben op twee kleinere punten na. Een andere conclusie van het rapport Horvat, u gaf dat zelf ook aan, die keuringsinstanties, hè, de notified body, even voor de mensen, keuringsinstanties geven certificaten af voor de treinen, ja. Of het ontwerp goed is, of de productie goed is gegaan, of het dus voldoet aan allerlei eisen, technische eisen, functionele eisen, op het gebied van met name veiligheid. Maar het rapport concludeert dat die ILT onvoldoende toezicht heeft gehouden op die keuringsinstanties. En de inspectie, komt tot een oordeel, voor een heel groot gedeelte bepaald door die informatie van die keuringsinstanties. Dus heeft u eigenlijk zelf ooit met de inspectie gesproken over dat toezicht op die keuringsinstanties? In dit geval Lloyds Nederland. Nee, dat heb ik niet, omdat het rapport is natuurlijk van na mijn tijd, maar ik ga ervan uit dat... Maar mijn vraag is of u dat ooit in die tijd heeft gedaan Nee. Dat niet. Nee, want dat speelde toen niet. Het Lloyds rapport zegt dat in principe de toezicht van de ILT op die goedkeuringsprocedure, dat goed is verlopen. Dus ook toezicht op het proces door Lloyds. Maar ILT had daarnaast nog een rol, namelijk dat zij op Lloyds als certificeringsinstituut toezag. Dus gewoon, is Lloyds nog onafhankelijk genoeg of doen zij het goed genoeg als certificeringsinstituut? Daarvan zegt het rapport van Horvat, dat moet u eens in dezelfde jaar doen en dat heeft u gedurende een paar jaar niet gedaan. En ja, onvoldoende gedaan. En dat is ook zo en dat had de ILT wel moeten doen. Ja, dus u herkent die conclusie en zegt ook dat had gewoon wel moeten gebeuren. Ook staatssecretaris had aangegeven in haar antwoord. Maar Horvat zegt ook dat is niet van invloed geweest op de goedkeuring en het goedkeuringsproces is op zich goed verlopen. Ja. Dat ik even samenvat, u zegt als het gaat over vertrouwen tenzij, hè, dat is dan wel een beginsel vanuit uw beleid, maar als het gaat over projecten zoals de Vira, zegt u nu ook, hè, met de wetenschap van nu, dat is logisch dat op dat moment niet door de inspectie is gezien als een risicovol project. U geeft wel aan, ook een andere conclusie van het rapport uit Horvat, dat de toezicht van de inspectie op de keuringsinstantie die certificaten afgeeft voor die treinen, dat onvoldoende is geweest, dat eigenlijk beter had moeten gebeuren. Zijn dat zo de conclusies die ik op basis van dit gedeelte kan trekken? Ja, alleen wil ik zelf geen link leggen tussen vertrouwen tenzij beleid en de rol van de inspectie. Want de inspectie heeft hier gewoon haar werk gedaan. Dus ze heeft niet gezegd, we gaan niet inspecteren omdat we vertrouwen hebben dat het wel goed komt. Ze hebben hun werk gedaan, ze hebben ook de toezicht op dat toelatingsproces gedaan. En Horvat heeft ook gezegd, dat hebben ze goed gedaan. Dus er was hier niet sprake van een inspectievakantie, zoals dat dan heet. Namelijk dat je zegt, nou, dit bedrijf hebben we nu zo vaak gezien, hoeven we niet meer op toe te zien. Om even precies te zijn, wat Horvat heeft geconcludeerd is dat het vergunningsproces voldoet aan de wet en regelgeving. Ja. Maar dat staat nog los of het resultaat goed is geweest of dat in dat proces de juiste keuzes zijn gemaakt. Ja, ik heb het als even dat als nuancering, want anders staat feitelijk toch een wat. Ik heb wel eens voor gelezen dat ze aangeven dat het niet van dat het niet toezien op de certificeringsrol van Lloyd, dat niet van invloed geweest zou zijn op de conclusies die uiteindelijk getrokken zijn. Ja. En nog even, ik heb een paar keer aangegeven dat er een onderzoek is geweest vanuit het ministerie om dat vergunningsproces helemaal te analyseren. We noemen dat het onderzoek van Horvat, maar het is goed om dat even te benadrukken dat dat een onderzoek is wat vanuit het ministerie zelf heeft plaatsgevonden. En we hebben net twee conclusies met elkaar daarover doorgenomen. In september 2014 reageerde minister Blok namens het kabinet op het rapport van de Wetenschappelijke Raad voor het Regeringsbeleid over toezicht. En wat hij daarin zegt is, als zich situaties voordoen die weliswaar legaal, maar toch onwenselijk zijn voor publieke belangen, moeten toezichthouders signaleren en zaken melden aan de minister. Heeft de inspectie, als we kijken naar het project Vira, zo gefunctioneerd? Zoals de heer Blok eigenlijk aangaf als wens om dat
nou ja, dat inspecties op deze manier gaan werken, dus wat meer reflectief. Ja, dan zou u mij hier moeten kunnen zeggen welk deel dan onwenselijk was bij de nou, we willen heel graag uw input in dit verhoor. Ja, ja. Ja. Maar u zegt als dat de heer Blok aangeeft dat als een situatie legaal is, maar toch onwenselijk, dat je dat zou moeten actief zou moeten signaleren. Maar vraag, dat je meer van een inspectie mag verwachten dan alleen het doen, het functioneren volgens wet en regelgeving. En mijn vraag, en ik vraag me af, en dat is dan mijn mening, of er hier een situatie was die onwenselijk was. Wat de rol van de inspectie is, is een hele duidelijke, er komt nieuw materieel op de markt. De inspectie moet een type goedkeuring geven op dat materieel. En ze heeft die rol ook met verven vervuld. En er zijn, zoals blijkt uit het hoorval, twee elementen waarvan je zegt, nou, dat moet je volgende keer anders of beter doen. Dat had te maken met functiescheiding intern en met toezicht op het certificerende orgaan. Ik vind ook dat dat voor een volgende keer verbeterd moet worden, maar dat heeft eigenlijk met interne proces van ILT te maken en niet met een bevinding op dat moment van ILT dat er iets aan de hand zou zijn. Dus minister Blok reageerde namens het kabinet over de rol over van de inspectie. Zaken, ja. Die u ziet niet zeg maar in dat vergunningsverlening voor de Vira dat daar iets anders had moeten gebeuren, dat de inspectie zich anders had moeten gedragen. Ja, klopt. Nog één vraag. Wat wist u zelf zeg maar in die periode? We hebben het over mei 2012. Waar op dat moment ook best wel veel berichten in de media, ook naar aanleiding van een eerdere rapport van de Rekenkamer, de Deense Rekenkamer, dat er zorgen waren over het materieel dat daar was, via Ensemble Breda was ontwikkeld. Zijn dat berichten die u ooit zelf heeft vernomen? Ik kan me wel herinneren dat er berichten waren over Denen en volgens mij later, maar dat is denk ik alweer na mijn periode, ook over Zweden, die nou net weer juist met een ander bedrijf, dus niet met Ensemble Breda, zaten. En eigenlijk zie je dat elke keer als er nieuw materiaal op de rails komt, dat gold ook voor de Thalys, dat gold ook voor de Benelux-treinen. Maar mijn vraag, sorry mevrouw Schultz, was of u überhaupt bekend was met problemen, dat was wel. En heeft dat ook nog geleid tot extra alertheid of dacht u van nou, waarvan akte? Nou, de alertheid is er altijd doordat je pas goed kan keuren op het moment dat ook de benodigde testen en toetsen gedaan zijn. Je moet dus afwachten wat je krijgt. Dus je kunt niet bij voorbaat zeggen, nou dan zal het bij ons ook wel misgaan, want dat was op dat moment natuurlijk niet bekend. Maar u heeft daar zeg maar zelf niets met die informatie gedaan. U heeft niet gedacht, ik ga extra informatie vragen aan mijn mensen vanuit het ministerie om daar wat meer op te letten? Nee, en nogmaals, het is in eerste instantie een rol van de vervoerder om goed materieel te leveren. Gedurende die periode werd het materieel getest. Er werd ook gekeken wat de kinderziektes waren, hoe je die er weer uit moest gaan halen. En kwam het materieel ook voor het eerst op de rails vanaf september tot en met december. En ja, wat dat betreft was er niet, laten we zeggen, een alarmbel dat er op dat moment iets mis zou gaan. Ik geef het woord even aan mevrouw van Torburg. Ja, want op dit punt zou ik toch nog wel even door willen gaan. Want de vraag rijst dan een beetje, wat is er dan wel nodig om die stap extra te zetten? Als het een eerste project is, want ik begrijp u goed. Een bedrijf dat zich altijd bewijst zich goed te gedragen. Daar is kamerbreed voor gekozen. Dat moet je daar wat meer ruimte in geven. De inspectievakanties noemt u terecht. Maar dit is een nieuw traject, een nieuwe baan, grensoverschrijdend, met een hoge snelheid, met jarenlang discussie over welke beveiliging zetten we erin, compleet nieuwe technieken, grote zorgen, signalen van het buitenland dat het niet loopt, 5 jaar vertraging, dan rijst natuurlijk de vraag, wat is er dan nodig voor een inspectie om te denken, ik ga toch een stap extra zetten, ik ga dit als een risicotraject zetten. En daarnaast de minister informeren over dit toch wel unieke project. Maar dan redeneert u er, aan de voorkant duidelijk is dat het wel eens mis zou kunnen gaan. Maar aan die voorkant is er gewoon een Europees vastgesteld traject. Hè? Dus dat geldt niet alleen voor onze hoge snelheidslijn, maar ook voor
andere vormen van vervoer. Dat er in dit soort bijzondere gevallen, waar er weinig ervaring is, notified bodies ingezet worden die heel deskundig ook die toetsen doen op die treinen, die ook bepalen of ze toegelaten kunnen worden. Daar gaat een eigen inspectie van een eigen land dan nog een keertje overheen, door daar nog eens een keer naar dat proces te kijken. En in principe, ongeacht het feit dat er altijd kinderziektes zijn op het moment dat er nieuw materieel geïntroduceerd wordt, in principe leek het natuurlijk goed te gaan. En ook de eerste ervaring in september, toen het commercieel traject gereden ging worden, waren natuurlijk ook zo slecht nog niet. En ook in begin december was het nog niet. En pas later kwamen de grote vraagstukken en problemen toen het al reed. De trein is aangekondigd, het besloten is hem in de dienst te zetten toen het proefbedrijf nog niet geweest was. De trein moest ook in de dienst zetten, want er was geen enkel alternatief meer. En in die periode blijkt uit talloze stukken dat er grote zorgen waren. Grote zorgen met name over de betrouwbaarheid. Maar we weten ook, als iets maar lang genoeg onbetrouwbaar is, schuif je naar een veiligheidsrisico. Dus de vraag blijft dan altijd, als je zo'n spannend traject met elkaar ingaat, en we hebben verschillende deskundigen gesproken, en ook hier in de openbare verhoren hebben mensen aangegeven, ja, het was toch wel heel bijzonder, heel veel eisen. Eisen in de concessie, eisen die werden opgelegd omdat het een hoge snelheidstrein was, dus TSI's, ERTMS, allemaal woorden die wij allemaal tot ons hebben kunnen nemen en allemaal gaan over de ingewikkeldheid van een hoge snelheidstrein. Dan vraag ik me af, is er dan niet binnen het ministerie een extra stapje dat je denkt, ik ga toch eens even met die inspectie praten. Jongens, zitten jullie hier goed? Straks rijdt die trein met een bloedvaart over een nieuw spoor met alle systemen erin, waarvan we weten dat ze risico's in zich dragen. Daarom zijn iedere keer die versies, iedere keer ook ingewikkeld over die versie. Dan denk ik, wanneer zou u dan wel hebben gezegd, en nu wil ik even net wat, ik wil gewoon op de hoogte gesteld worden. Dat zie ik nog niet. Het belangrijkste is natuurlijk de rol die je hebt. En de rol van de vervoerder is om ervoor te zorgen dat het materieel betrouwbaar is. En de rol van inspectie is om erop toe te zien dat het materieel veilig is. Dus dat zijn twee verschillende rollen. En de vervoerder heeft inderdaad informatie gedurende het traject gekregen. Dat heb ik natuurlijk achteraf gezien, na aanleiding van deze enquête. Heeft de vervoerder informatie gekregen over de eerste testen en wat daar wel goed ging en wat daar niet goed ging. En op basis daarvan moet zo'n vervoerder er ook in eerste instantie voor zorgen dat die problemen opgelost worden. En in hun in gebruikname adviezen, want zo heette die adviezen die daar dan over gingen, stond ook steeds wat gaat er mis en wat zou een potentiële oplossing kunnen zijn. En op een gegeven moment hadden wij daar ook kennis van kunnen nemen, hè, want die in gebruikname adviezen die waren ook wel eens meegezonden met een stuurgroepvergadering. Maar dan is nog steeds de vraag, moet je op dat moment als ministerie de rol overnemen van die vervoerder, het naar je toe trekken en zelf dat misschien gaan doen? Geen rol overnemen, maar net een belangstellende stap extra. En ik vraag me af, is die ooit gezet of helemaal niet? Nou, niet op basis van de ingebruikname-adviezen, want die kwamen niet op basis van de signalen uit de Scandinavische landen, niet op basis van 5 jaar vertraging, niet op basis van ERTMS perikelen, op basis van niks. De vertragingen bij Ansaldo Breda die hadden te maken met allerlei uitstel in hun tijd en technische specificaties en het feit dat ze de ingewikkelde eisen ingewikkeld vonden. Maar uiteindelijk hebben zij natuurlijk, zij zijn eigenlijk de eerste, we hebben hen nog helemaal niet eens genoemd, maar die natuurlijk als eerste al testen doen om te kijken of het materieel betrouwbaar en veilig is, voordat je dat kunt afleveren. Vervolgens komt de notified body die zich daarmee bezighoudt. En vervolgens de ILT die daar ook weer een specifieke rol in heeft om toezien op de veiligheid. Om die toelatingsvergunning te geven en om later toestellen in te schrijven in het register. Dus er zit een heel proces voor. Er moet niet nu de indruk ontstaan dat niemand er naar keek. Nee, er was gewoon een heel uitgeschreven, een beschreven proces, waar ook Horvath achteraf nog van gezegd heeft, nou, in principe op een paar kleine dingen na is dat ook goed gelopen.
Dus het zou ook ja, als ministerie, om terwijl de zaken nog in de testfase zitten, zeggen, nou ja, we zien dat tijdens de testfase soms dingen niet goed lopen, om daarop in te grijpen, zou helemaal niet een logische rol zijn. Als u zegt van, heeft u dan niets wat u zou willen veranderen naar aanleiding van de ervaringen die nu zijn opgedaan, zijn er wel twee dingen die ik zou willen veranderen voor de toekomst. Maar dat is weer iets anders dan dat ik denk van, het is toen niet goed gegaan. Oké. Okay. Even nog een punt over die onafhankelijkheid. Wij hebben uit de kabinetsreactie van minister Kamp naar aanleiding van de aardbeving in Groningen vernomen dat er toch wordt gekeken naar hoe zouden we bepaalde onafhankelijkheden wat beter wettelijk kunnen vastleggen. Kunt u daar nog iets over zeggen? Bent u daarbij betrokken? Of speelt dat ook een rol voor de ILT? Of is dat niet iets wat daar ook consequenties voor zou kunnen hebben? Ik ken wel die nota van de heer Kamp. Misschien moet ik u een beetje helpen en misschien ook daarmee ons publiek. Dat er wordt gekeken naar, kunnen de spelregels wat meer worden geëxpliciteerd, wat duidelijker komen. En de positionering van de inspecties misschien nog wettelijk wat beter doen. Wat daarin nou de betrokkenheid ook vanuit uw ministerie, misschien specifiek de ILT, is. Ik ben zelf altijd heel groot voorstander van een zo onafhankelijk mogelijke inspectie. En dat is ook een van de redenen waarom bijvoorbeeld ook toezicht op kernenergie nu naar de inspectie van ILT gaat. Zodat je ook die scheiding tussen beleid en uitvoering goed kunt hebben. En nogmaals, de inspectie is organisatorisch bij ons opgehangen, maar vervult wel inhoudelijk een onafhankelijke rol. En daar waar er ook maar enige zorg zou bestaan of die onafhankelijkheid er is en het zou helpen om dat dan nog eens extra wettelijk vast te leggen, vind ik ook prima. Wat mij betreft bemoeien wij ons op geenerlei wijze met hun toezicht. Okay. Van Bergen. Ja, nog één vraag over die ingebruiknameadviezen. Er zat in de stuurgroep van de HSL Zuid zat ook een hoge ambtenaar. En deze ambtenaar zat er, neem ik aan, vanuit uw ministerie om ook goed te kijken hoe dat allemaal ging. Maar die kreeg wel de ingebruiknameadviezen. En ik denk dat dat ook is wat mevrouw van Torburg ook bedoelt. Mensen zitten natuurlijk niet voor niks in zo'n stuurgroep. Krijgen signalen mee, twijfels over de voorspelling of er überhaupt sprake zou kunnen zijn van een betrouwbare dienst. Laten we het dan even niet hebben over het materieel, maar wel een betrouwbare dienst. Wat gebeurt er dan met zo'n signaal? Dat wordt besproken in een stuurgroep. Zijn dat signalen die ook u hebben bereikt? Nee, en dat komt omdat het ook niet besproken is in de stuurgroep. Er waren twee stuurgroepen waar twee keer een ingebruiknameadvies is meegestuurd. En twee stuurgroepen waar dat niet gebeurt, maar waar volgens mij achteraf nog gebeurd is. Meegestuurd, maar niet geagendeerd en dus ook niet besproken. Maar het zit wel bij de stukken, dus je had ervan kennis kunnen nemen, laat ik het zo even zeggen. En daar stond in welke vraagstukken men tegenaan liep en welke oplossingen men daarvoor wilde gaan realiseren. Die zijn niet bewust door ons behandeld. Die zijn ook zeker niet aan mij teruggekoppeld. En ik zei net in antwoord op mevrouw van Torenburg, zijn er dingen die je leert van dit proces? Misschien ben ik daar te vroeg in deze enquête. Maar een van de dingen die volgens mij van belang is, is dat je in de toekomst dit soort ingebruiknameadviezen gewoon actief agendeert en dus ook bespreekt. Dan blijft nog steeds de verantwoordelijkheid voor de problematiek liggen bij de vervoerder. Ja. Want die wil ik niet overnemen. Ja, dus in ieder geval één belangrijke conclusie die u de enquêtecommissie meegeeft is, als er ingebruiknameadviezen zijn, en in dit geval is duidelijk geworden dat die signalen ook op oranje-rood stonden van grote twijfels over een betrouwbare dienst. Zegt u van dat soort adviezen moeten eigenlijk veel actiever besproken worden en daar ook op gehandeld of naar gehandeld worden? Ja, die moet je in ieder geval actief bespreken, want het hoeft niet altijd een probleem te zijn. Hè? Ja. Kijk, als je met iets nieuws start en je moet het nog uitproberen, is ook niet zo gek dat het niet meteen werkt. Dus dat hoeft niet een probleem te zijn voor de toekomst. Uiteindelijk zag je bij de invoering van Thalys of bij een Luxlijn dat er nog meer kinderziektes waren dan bij de invoering van de Vira. Heeft u het idee, want u geeft dit mee als aanbeveling, waarom dat niet gebeurd is? Want er was een stuurgroep, daar zat een hoge ambtenaar in, daar zaten allemaal betrokkenen bij elkaar die regelmatig overleggen hierover hadden. Nou, ik denk omdat het op dat moment niet als relevant werd geacht, want anders zou het natuurlijk wel geagendeerd zijn. Omdat het niet zo gek is dat er in de beginfase ook allemaal
vraagstukken zich voordoen en dat je daar ook oplossingen voor moet bedenken. Je hebt niet voor niets heb je proefbedrijven en toetsperiodes om te kijken hoe het moet werken. Geef het woord weer aan mevrouw van Torburg. Ja, want ik denk dat het goed is als we even 10 minuten schorsen. En dan zien we elkaar terug om 16:25.
heropen de vergadering. Wij gaan voort met het verhoor en ik vraag de griffier de getuigen binnen te leiden. Door mevrouw Bergkamp gaat als eerste verder. Ja, mevrouw Schultz. In maart 2012 neemt de NS-directie het besluit om in december 2012 van start te gaan. Amsterdam-Brussel traject, commerciële dienst. Hoe zag uw rol als concessieverlener bij het starten van deze nieuwe dienstregeling eruit? Wij hebben daar een rol dat wij een nieuwe dienstregeling moeten goedkeuren. En dus ook moeten zorgen dat er samen met andere partijen besproken wordt welke treinen over de paden gaan rijden, hoe de samenloop daarvan zal zijn. En dus is dat heel belangrijk, want die dienstregeling die wisselt dan in december om dat al vroegtijdig te doen. Dus het wordt aan u voorgelegd ter goedkeuring, als het ware. Ja. En heeft u ook als concessieverlener een rol om ook te kijken naar de betrouwbaarheid van de dienstregeling van tevoren? Ja, eigenlijk doe je dat achteraf, hè, in je concessie toets je achteraf op de betrouwbaarheid, doordat je afspraken hebt over punctualiteit en andere soorten afspraken. Ongetwijfeld zullen we ons van tevoren ook van vergewissen of het past, doordat je ook discussie hebt met de diverse andere partijen, maar het is vooral een rol toetsing achteraf. Toetsing als het gaat over een betrouwbare dienstregeling, zegt u, is mijn rol om te toetsen achteraf. Het is bekend bij de introductie van nieuwe treinen, u gaf dat zelf aan, dat er ook sprake is van kinderziektes vaak en opstartproblemen. Ja. Op 30 oktober 2012 schrijft u aan de Tweede Kamer dat wanneer de Vira niet zal rijden, de NS alleen een intercity inzet op het traject Roosendaal en Brussel. Heeft u de NS ooit aangespoord om een terugvaloptie beschikbaar te hebben? Niet persoonlijk, omdat eigenlijk altijd gezegd was dat op het HSA-traject het niet mogelijk was om de Benelux-trein die er toen reed en de Vira gelijktijdig te laten rijden. Dus het was eigenlijk altijd duidelijk dat het één van de twee was. We hadden het net over wat leer je van dit soort trajecten, is dat je achteraf gezien altijd volgens mij moet zorgen dat er een backup is. Dat is natuurlijk ook weer in eerste instantie de verantwoordelijkheid van de vervoerder. Maar vind ik wel dat het voor een minister interessant is om ook een rol in te nemen. Zeggen van, hoe is je backup geregeld? Maar dat is nu wijsheid achteraf. Ja. Op dat moment heeft u niet vanuit uw verantwoordelijkheid gevraagd om een terugvaloptie. Had ik dat moeten doen. Ja, omdat er toen geen signalen waren dat het mis zou gaan. Omdat het duidelijk was dat je niet en kon hebben. Waar ik me wel voor ingezet heb, is toen een extra verbinding aan te leggen. Breda-Roosendaal. Maar dat speelde ook tegelijkertijd. Maar de Benelux-trein die kon niet blijven bestaan. Maar u zegt op dat moment waren er geen signalen dat het niet goed zou gaan. Ja. Maar op dat moment waren er ook nog maar twee treinen in Nederland die gehuurd werden. Ja. Er was nog geen proefbedrijf geweest en de treinen waren ook nog niet toegelaten. Dus er was eigenlijk heel veel bekend, onbekend. Dat klopt. En tegelijkertijd moet je toch al heel vroeg tot zo'n besluit komen van de nieuwe dienstregeling. Dat is gewoon ook een vaste procedure met vaste momenten waarop bekend wordt gemaakt hoe de dienstregeling in december eruit gaat zien, waarbij belanghebbenden daar bezwaar op kunnen maken, waarbij reizigersorganisaties betrokken worden. Het is gewoon een standaard proces. En aangezien je niet de Benelux-terrein op dat moment ook in leven kon houden, want daar is veel over gedebatteerd in de Tweede Kamer, of je niet en kon doen. Waarom kan dat eigenlijk niet? De Benelux-terrein rijdt toch over een ander treinpad? Je had dat toch kunnen reserveren als backup? Technisch gezien kan ik u dat niet uitleggen, maar mij is altijd verteld dat het niet mogelijk was om beide tegelijkertijd te doen. En als achteraf blijkt dat dat wel kan, zegt u dan dat had de NS eigenlijk moeten doen? Wat volgens mij de NS had moeten doen, was gewoon het materieel achter de houden, zodat op momenten dat de HSA-traject niet bereden had kunnen worden met de Vira, alsnog dat oude materiaal ingezet had kunnen worden. Vervangend materieel voor de Vira had wat u betreft moeten blijven bestaan. En dat is eigenlijk de discussie van wat zou je nou nog als soort dubbelcheck voor de toekomst erin stoppen.
naast die ingebruiknaamadvies is ook dat je bij zo'n grote wisseling ook afspraken maakt over wat is nou het alternatief als er iets mis zou gaan. En u geeft aan dat u geadviseerd is dat het beide niet kon, hè? Dus de Vira en de Benelux. Waren dat adviezen vanuit de NS of vanuit uw ambtenaren? Ik krijg alleen maar advies vanuit mijn ambtenaren. Ik krijg geen advies vanuit de NS. Dat zou zomaar kunnen. maar in ieder geval voor u was het duidelijk dat beide niet kon. En u geeft net ook aan dat een leerpunt is om bij dit soort trajecten van tevoren toch echt wel een terugvaloptie te hebben. Met de wijsheid van u zegt u dat had eigenlijk op dat moment ook moeten gebeuren. De Vira was niet het eerste nieuwe materieel in Nederland. In 2006 is Randstad Rail van start gegaan. En Randstad Rail is maar liefst 9 keer ontspoord. Nou, de Onderzoeksraad voor de Veiligheid heeft daar onderzoek naar gedaan. En een van de aanbevelingen of conclusies was eigenlijk dat het proefbedrijf tekort was geweest. Een proefbedrijf, daar versta ik onder generale repetitie van de commerciële dienst, maar zonder de reizigers. Staatssecretaris Huizinga meldde erop in mei 2007 aan de Kamer dat de inspectie bezig was om criteria voor goedkeuring van de overgang van proefbedrijf naar exploitatie zeg maar, te ontwikkelen. Dus als we kijken naar wat de staatssecretaris op dat moment zei, dan leek het alsof de inspectie zich een rol ook toe-eigende op het gebied van dat proefbedrijf. Heeft u, ministerie of de inspectie, als we kijken naar de Vira, een rol gespeeld als het gaat over het proefbedrijf van de Vira? Wij zitten niet in het proefbedrijf, maar zien wel weer toe op zo'n proefbedrijf of ze wel op een veilige manier die proef organiseren. Dus op die manier spelen wij een rol. Maar niet in de duur van een proefbedrijf of het proefbedrijf volledig is uitgevoerd. Dat zou u aan onze inspecteur-generaal moeten vragen die hierna nog gehoord wordt. Maar goed, ik citeerde net staatssecretaris Huizinga die op basis van het advies van de Onderzoeksraad voor Veiligheid zei van nou, er moet eigenlijk beter over na worden gedacht als je van een proefbedrijf naar een exploitatie gaat. En een van de redenen was ook aanbevelingen dat een proefbedrijf voldoende lang moet zijn. Mm-hmm. Nou, we hebben met elkaar geconcludeerd dat het proefbedrijf als het gaat over de Vira niet volledig is geweest. Weinig testritten, zorgen over materieel. Dus mijn vraag aan u is of u iets heeft gedaan met de aanbevelingen vanuit toch wel het drama rondom Randstad Rail. Ik ken het niet, maar u noemt het nu. Dus ik ben er in ieder geval niet bewust mee bezig geweest. Niet op politiek niveau of dat vervolgens op inspectieniveau wel gebeurd is, dat kan ik niet zeggen. Misschien zijn alle aanbevelingen verwerkt, dat weet ik niet. Ja, dus u kent het rapport even niet en kunt het ook niet vertalen op de situatie van de Vira. Nee. Dus we kunnen ook niet concluderen dat er lessen zijn getrokken uit Randstad Rail op dit moment. Nou, niet op politiek niveau. Wat betreft het proefbedrijf. Niet op politiek niveau door mij. Ik kan natuurlijk niet zien wat mijn voorgangers daarop gedaan hebben. En ik kan ook niet zien wat er in de organisatie op gebeurd is. Daar heb ik me nu niet in verdiept. Okay. Maar die vraag zou u eventueel nog kunnen stellen. We gaven het net al aan dat uw ministerie heeft onderzoek laten doen naar die vergunningsverlening van de Vira, het rapport Hoorvat. En in dat onderzoeksrapport staat ook dat uw ministerie systeemverantwoordelijk is. En daarom ook van tevoren moet controleren of een nieuwe dienstregeling wel voldoende betrouwbaar is. Dat is niet gebeurd bij de Vira. Waarom eigenlijk niet? Omdat wij ons eigenlijk voornamelijk gericht hebben op het veiligheidsaspect. Dus de inspectie die toeziet op de veilige toelating. Ik heb natuurlijk ook kennis genomen van de conclusie van Hoorvat. Die zegt, nou, u bent ook uiteindelijk systeemverantwoordelijk voor het hele openbaar vervoer. Dus u had ook die rol nog actief kunnen nemen aan de voorkant. En daar heb ik ook over nagedacht van welke momenten zou je dat dan doen? Nou, bij de toetsing van het materieel is dat nog niet aan de orde. Maar bij toetsbedrijf zou je dan, omdat dan voor de eerste die integraliteit aan de orde komt, zou je voor het eerst die rol kunnen gaan vervullen. En vandaar ook mijn gedachte dat je op zo'n moment ook die ingebruiknameadviezen actief zou moeten agenderen, waardoor je ook met elkaar extra momenten waarop je bespreekt van sluit alles wel goed genoeg op elkaar aan. En later zou je ook kunnen zeggen, op het moment dat je de dienstregeling gaat doen, hoe kun je dan de systeemverantwoordelijkheid waarmaken? Nou, niet alleen de controle achteraf op de betrouwbaarheid als gevolg van de punctualiteit, maar ook aan de voorkant vragen naar alternatieven. Ja, dus u zegt, als het gaat over de Vira, is wel gecheckt, gecontroleerd op die veiligheid.
Maar u zegt als aanbeveling neem ik dus mee, hè, dat voor de pauze hebben we het daar met elkaar over gehad in dit verhoor, dat betrouwbaarheid specifiek als aandachtspunt meegenomen moet worden en dus ook dat die in gebruiknameadviezen ook voortaan besproken moeten worden. Ja, en dan zo'n onderscheid tussen betrouwbaarheid van materiaal, wat nog steeds bij vervoerder hoort, en ja, betrouwbare dienst heb ik het over. Ja. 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 Ik geef het woord aan de voorzitter. En die geeft volgens mij het woord aan de heer Van Gerven over de samenwerking met de Belgen. Ja. Om dat internationaal vervoer over de hoge snelheidslijn mogelijk te maken, moeten er afspraken gemaakt worden tussen de Nederlandse en Belgische vervoerder. En er zijn in de loop van de tijd verschillende pogingen toegedaan, maar de HSA en Belgische spoorwegen die komen niet tot overeenstemming. En uw voorgangers doen verschillende pogingen om te bemiddelen. Maar als u aantreedt, kunt u constateren dat dat nog niet tot het gewenste resultaat heeft geleid. En daarover stel ik u nu een aantal vragen over de onderhandelingen met de Belgische staat en de Belgische spoorwegen. In juli 2011 dan spreekt u met uw Belgische ambtsgenoot Vervotten. En ze wordt in december 2011 door minister Magnette opgevolgd. En dat contact met minister Magnette verliep minder soepel. Wat was volgens u de reden voor dat moeizame contact? Ja, dat verliep overigens bij zijn voorganger ook al niet soepel met mevrouw Vervot. Want die was ook niet echt genegen om het 20ste treinstel waar we discussie over hadden snel te bestellen. Mevrouw Schulz, moment. We hebben de heer Eurlings gehoord en die had ook contact gehad met mevrouw Vervotten. En die zei het wordt geregeld in de begroting. Dat heeft u ook gehoord? Nou, want dat was een positief signaal. Ja, toen ik bij mevrouw Vervotten kwam, toen zei ze nou, daar zijn we nog niet uit en we willen nog wat nader onderzoek doen. Dat was inderdaad in de zomer. En ik kom er in november wel op terug. En in november bleek de regering te wisselen en zei men het gaat weer naar de opvolger. En in die tussenperiode waren de signalen eigenlijk alleen maar dat men het wilde verbinden met allerlei andere dossiers. En dat ik dus geen enkel gevoel had dat het nu bij begroting snel geregeld zou gaan worden. Toen kwam de heer Magnette als opvolger. En uw vraag was, liep het moeizaam? Ja, het liep heel moeizaam, want ik heb van het begin af aan geprobeerd om contact met hem te krijgen over de bestelling van het 20ste treinstel. Omdat het heel belangrijk was om die te verkrijgen, om ook de verbinding Den Haag-Brussel te kunnen realiseren. En het lukte gewoon niet om tot een afspraak te komen. En waarom lukte dat niet? Waarom was dat zo moeizaam? Omdat van de zijde van de heer Magnette gewoon geen ingang werd gegeven. Totdat dat, laten we zeggen, zo hoog opliep dat ik in de Kamer een keer gedreigd heb dat ik met een matras voor zijn deur zou gaan liggen. Uiteindelijk de minister-president heb gevraagd toen de heer De Roepen op bezoek kwam om contact te leggen met de heer Magnette. Want dat het toch niet zo kan zijn dat tussen twee landen, als de ene minister belet vraagt bij de andere minister, dat je gewoon niet binnenkomt. Toen is het gebeurd. Goed, u hebt hem uiteindelijk ontmoet. En wat is er toen afgesproken of gebeurd? Nou ja, toen zei ik, nou, ik kom hier natuurlijk van u horen dat het 20ste treinstel inmiddels besteld is door België. En dat ook spoedig geleverd zal worden. En toen heeft hij aangegeven dat hij zich niet, hij voelde zich niet verbonden met het contract uit 2001. Hij zei, inmiddels is er heel veel veranderd. Ik vind niet dat ik dat treinstel moet bestellen, want het gaat allemaal om onrendabele lijnen. En eigenlijk was dat het antwoord, was gewoon nee. Eindelijk een keer goed nee, want daarvoor was het natuurlijk steeds uitstel, uitstel, uitstel. En nu was het gewoon duidelijk. Van uitstel werd het antwoord bij Magnette nee. Ja, en toen heb ik geantwoord, nou dan rest mij niets anders dan dat wij daar een procedure tegen aanspannen. Want we hebben gewoon afspraken met elkaar. En als ik alle afspraken die wij in het verleden met uw land gemaakt hebben ook in één keer niet meer van waarde zouden hechten, dan zouden we een heel ander gesprek hebben. Dus dat is toch... Het liep moeizaam, dat is duidelijk. En in juni 2012 lag er een concept
toch een concept samenwerkingsovereenkomst tussen de Belgische Spoorwegen en HSA. En die werd aan de Nederlandse staat voorgelegd. En u wees dat af in oktober 2012. Wat was daarvan de reden? Nou, dat dit speelt naast het 20e treinstel, maar heeft er ook wel weer mee te maken. Want de dienstverlening die daar werd voorgesteld in die concept samenwerkingsovereenkomst, die leek en niet op de afspraken in 2001. 32 keer heen en terug bediening Amsterdam-Brussel. Leek ook niet op de afspraken in 2009 waren die, geloof ik, waarbij, of het is 2005 of 2009, weet ik niet uit mijn hoofd, maar waarbij in ieder geval Amsterdam of Den Haag-Brussel was toegevoegd en een vermindering was op Amsterdam en Brussel. Dus het leek op geen van beide afspraken. En ik heb geen behoefte gevoeld om daar goedkeuring aan te geven, want het leverde ons niet wat we ooit afgesproken hadden. En in die nieuwe dienstregeling, die zou dan in december 2012 moeten ingaan, daar was ook de Benelux-trein niet meer opgenomen. En dan zou die dienstregeling met de Vira, zou dus de enige verbinding tussen Amsterdam en Brussel worden. Voelde u niet de druk om toch die conceptovereenkomst maar dan toch te accepteren? Nee, ik vond dat de druk andersom moest zijn. Want het is natuurlijk een overeenkomst tussen NS en NMBS, maar die hadden ook hun regeringen weer nodig. In ieder geval NMBS had de Belgische regering nodig om tot bestelling van de 20e treinstel te komen. En ook de paden goed vrij te geven. Ik vond dat de druk andersom moest zijn. Nu niet goedkeuren, want anders zouden we een stap achteruit doen ten opzichte van wat we wilden in 2001. Of ten opzichte van het contract van daarna. Maar zeggen, zo kunnen we niet goedkeuren. En dus noods laten we daar binnen een adviesprocedure over plaatsvinden. Sta je dan niet voor het blok, laat ik het zo eens zeggen. Want je hebt geen alternatief. De Benelux-trein, die was er niet meer. Nee, maar uiteindelijk hebben we natuurlijk zowel NS als NMBS baat bij om wel reizigersvervoer te organiseren. Dus ik vind dat je bij dit soort zaken niet eerst zelf moet zeggen, nou ja, laten we dan toch maar doen omdat we straks in de problemen komen. Nee, ik vond eigenlijk dat degene waar de verantwoordelijkheid lag om goed vervoer te leveren, dat die dat moest doen. En in de contracten staat natuurlijk ook dat ze gewoon afdracht van de gebruiksvergoedingen moeten doen. Hè. Dus als ze niet rijden, moeten ze alsnog ook betalen. En dat maakt hun financiële positie alleen maar slechter. Ja, dus u vond dat uw positie toch nog gewoon stevig sterk was op basis van de contracten die er lagen. Ja. Nu legt u in de heer Magnet in oktober 2012 een compromisvoorstel voor. Waaruit bestond dat? Daarin werd ook voorgesteld om Breda ook vaker te bedienen, dus Breda-Brussel te organiseren. En naast de in plaats van de Den Haag-Brussel variant. Dat doe ik even uit mijn hoofd. Ja. Ik weet niet meer precies alle paden die erin zaten. Laten we zeggen, maar dat was het een belangrijk element. Ja. Hè, van, er moet in ieder geval zeg maar Breda-Antwerpen via de HZL. Dat was het, Breda-Antwerpen. Ja. Dat moet goed georganiseerd worden. Ja. En waarom was uw voorstel, want dat is weer door de Belgische staat afgewezen, begrijp ik. Ja, voor hen waren vele varianten die voor ons aantrekkelijk waren niet aantrekkelijk. En dat was denk ik ook de reden waarom zij uiteindelijk dat 20e treinstel nooit hebben willen bestellen. Omdat het voor hen niet genoeg opleverde en sterker nog hun business case weer slechter maakte. Ja, voor hen gold natuurlijk hetzelfde. In de begintijd heeft iedereen zijn handtekening eronder gezet. Dus ook zij hadden moeten weten waar ze aan begonnen. En zeker, ik vond gewoon dat geleverd moest worden wat wij graag wilden. En ook in overleg met de Kamer bleek dat Breda Antwerpen ook een gewenste onderdeel was. Dus daar hebben we ook gewoon met hen over gesproken. Hebben nog andere bewindspersonen, bijvoorbeeld de minister-president Rutte, nog een poging ondernomen om tot overeenstemming te komen?
Ik begrijp dat hij als een postillon d'amour heeft geopereerd. Ja, maar niet inhoudelijk in mijn periode in ieder geval. Natuurlijk heel snel daarnaast de portefeuille overgaan naar de staatssecretaris. Dus ik weet niet of hij toen nog een rol heeft vervuld. Maar bij mij heeft hij vooral een rol vervuld om in de bemiddeling om gewoon wel het gesprek te hebben. Maar hij heeft niet nog met Di Rupo ook concreet zeggen we nemen, we moeten dit nou maar zelf maar even oplossen op het allerhoogste niveau. Nee, maar dat was allemaal een hele korte tijd. Hè. Ik sprak met Magnet. Hij gaf aan dat hij 20e treinstel niet wilde bestellen. Daar heb ik gezegd, nou dan zeg maar even see you in court, om maar zo te zeggen. Dan was er de concept samenwerkingsovereenkomst tussen NS en NMBS, waar ik mijn goedkeuring niet aan kon geven. Daarvan wilden we een bindend adviesprocedure doen. Ja, en eigenlijk vrij snel daarna was de overgang van de portefeuille. Ja. En, één maand daarna. Toch gegeven dat compromissen van u, dat u zegt al, ja, Den Haag, Breda, Brussel, dat laat ik dan los. En dan had uw voorganger, mevrouw Peijs, had juist in die gezamenlijke conclusies uit 2005 bedongen dat er 8 keer een trein zou rijden van Den Haag naar Brussel. En dat ging ook over de... Want er was daarnaast ook nog een rijtijdenclaim. Omdat het vervoer in België langer zou duren dan oorspronkelijk was berekend. En die claim, die is losgelaten in die afspraken, zeg maar, tussen Peijs en minister van der Lanotte destijds. Was u zich daarvan bewust? Je hebt dus twee soorten afspraken, die van 2001. Daarna zijn de afspraken van mevrouw Peijs eroverheen gekomen. Volgens mij na lobby ook vanuit Den Haag om de Den Haag-Brussel verbinding te hebben. Voor mij gold eigenlijk, het wordt of het een of het ander. Maar een van de twee varianten moet geleverd worden. En daar moet die samenwerkingsovereenkomst aan voldoen. En dat daarbij de Lanotte al losgelaten is, dat weet ik niet. Ik weet wel dat er afspraken gemaakt zijn tussen Peijs en haar Belgische collega. En dat die vervolgens nooit zijn waargemaakt. Ja. Want dat kon je alleen maar waarmaken door 20e treinstel te bestellen. Maar die discussie over de rijtijdenclaim, kunt u zich die herinneren? Ik weet dat mevrouw Peijs die gehad heeft. Ja, maar goed, maar die is toen... Ja. Maar goed, vervolgens leveren de Belgen niet. Ja. Dus dan zou je zeggen, nou, dan komt ook die rijtijdenclaim weer tevoorschijn. Die hebben we ook aan de orde gehad toen ik zei de discussie had van, nou, dan hebben we nog wel een en ander met elkaar te bespreken. Ja, dat was werd ook toch wel weer in de strijd geworpen. Ja. Dus dat heeft u wel overwogen om toch die schadevergoeding... Want een procedure starten weer? Volgens mij moet je op het moment dat je niet met elkaar eens bent, omdat een deel van een contract niet wordt nageleefd, dan vind ik ook dat je alle onderdelen van dat contract weer met elkaar ter discussie kunt stellen. Uiteindelijk probeer je altijd, zeker tussen buurlanden, om gewoon in goed overleg ergens uit te komen. Maar dit was natuurlijk niet een eerste keer. Dit was natuurlijk een opeenvolging. Maar daar speelt natuurlijk geld een rol, hè? Want de Belgen zeiden, het is verlieslatend. En als je de buidel trekt, dan gaan alle deuren altijd open. Hè, of gaan deuren vaak weer open. Nou had de staat, die had HSA in 2008 bij het memorandum van overeenstemming eigenlijk al gecompenseerd voor die lange rijtijden in België. En die krijgt ook, laten we zeggen, als compensatie een korting van 13 miljoen. Hè, vanwege die langere rijtijden. Was u zich daarvan bewust? Ja. Maar had NS het dan niet kunnen oplossen, is dan toch de vervolgvraag? In eerste instantie is het natuurlijk ook een zaak tussen NS en NMBS. En uiteindelijk ben ik meegevraagd naar het gesprek, omdat de Belgische regering een rol speelde in het bestellen van het materieel en het toelaten van de treinpaden. Ik ben eigenlijk meegegaan in dat gesprek naar Magnet met mevrouw van Vroonhoven van NS. Het is een andere constructie dan een directe onderhandeling tussen Nederland en België. Maar vervolgens zie je dat de afspraken die er tussen jouw voorganger gemaakt zijn en de voorganger van de heer Magnet, dat die niet worden nagekomen. Ja, dan vind ik dat ik ook nationaal weer een rol te spelen heb om te zorgen dat dat wel wordt nagekomen. Dus u overwoog die bindende adviesprocedure om die afspraken af te dwingen. Maar had u er eigenlijk wel voldoende tijd voor die juridische procedure?
procedure. We spreken over oktober 2012. En ja, in december moet die trein gaan rijden. Of ja. Maar uiteindelijk zou je natuurlijk wel... Want wat zou je dan niet, laten we zeggen, het hele traject, ja, ook Amsterdam-Brussel in gevaar brengen? Nou, maar je zou dan misschien niet op dat moment precies hebben wat je wil hebben, maar je zou wel alternatief vervoer kunnen organiseren. Dus dat is altijd te doen. En nogmaals, ik vind gewoon, en dat heb ik net ook gezegd, je moet er druk erop houden. Want degenen die de pijn voelen, zijn de vervoersbedrijven die natuurlijk wel gebruiksvergoeding moeten betalen en geen inkomsten binnenkrijgen. Ja. Maar is het nou niet zo dat ook door NS voor het blok... wordt gezet om dus te komen tot een samenwerkingsovereenkomst, hè, met, omdat anders die verbinding naar Brussel in gevaar komt. En ja, het is natuurlijk wel NS die de Benelux-trein bijvoorbeeld als alternatief heeft geschrapt. Ja. Dus stond er niet met de rug tegen de muur? Nou, zo voelt het niet. Kijk... U vraagt me eigenlijk op het moment dat u een slechter bod had gekregen, had u niet beter mee akkoord kunnen gaan omdat u wilde dat in december alles ging rijden. Maar dan was in december natuurlijk ook een onvolledig aanbod er geweest. Dus dan kun je beter zeggen, ik keur de samenwerkingsovereenkomst zoals die er nu ligt niet goed en ga maar opnieuw het huiswerk doen en zorg dat er in december wel een volwaardig aanbod rijdt. Ja, dus u hebt gewoon toch een bepaalde streep getrokken, ja. Zegt tot hier en niet verder. Ja. Goed, u zei op 5 november 2012, toen heeft u het dossier overgedragen aan het hoge snelheidslijn dossier aan staatssecretaris Mansveld. En ze was uiteindelijk dan degene die een maand later, op 3 december, dan toch overeenstemming bereikt met de Belgische spoorwegen. En dat was 6 dagen voor de start van de nieuwe dienstregeling. En ja, had de staatssecretaris eigenlijk nog ruimte om verschillende opties te verkennen? Of was er uiteindelijk toch maar één optie mogelijk en dat is accepteren van toch een samenwerkingsovereenkomst een beetje op voorwaarden wat de Belgen wilden? Nou ja, ik geloofde wel dat er meer opties mogelijk waren, want anders zou ik niet zeggen ga maar opnieuw het huiswerk doen en kom met een betere samenwerkingsovereenkomst. Dus ik geloofde zeker dat die opties er waren. Ja, had u een andere optie gekozen? Ik weet niet wat uiteindelijk, want dat heeft volgens mij langer geduurd dan alleen die periode. Want er zijn daarna nog meerdere varianten volgens mij gekomen in de tijd van de staatssecretaris. Welke zij gekozen heeft en waarom. Ik weet alleen dat zij gezegd heeft, daar hebben we natuurlijk met elkaar afgesproken. Ik vind het toch eigenlijk belangrijk om opnieuw de onderhandelingen aan te gaan. In plaats van in een procedure te blijven zitten. En toen heb ik gezegd, nou, dat lijkt me prima. Er zitten aan twee kanten nieuwe gezichten. Want de heer Monjet was volgens mij inmiddels burgemeester van Charleroi geworden. En onze staatssecretaris had daar nieuw. Dus als zij, en het was haar verantwoordelijkheid. Dus als zij liever het via onderhandeling wilde doen, prima. En dat heeft ze gedaan. En daar is ze uitgekomen, heeft ze de Kamer bij betrokken. Maar ik heb verder niet gekeken. Ik zat in een andere rol toen natuurlijk. Ja. Of dat ook was wat ik zelf gedaan zou hebben. Oké, dus het was toch nieuwe mensen die dan hun eigen beleid weer uitzetten. En zo gaat dat. Ik geef het woord aan de voorzitter. Ja, ik blijf nog heel even hangen bij dat toch wat merkwaardige hoofdstuk van dat zoeken van contact met de heer Magnet, de Belgische minister. U zei net, uiteindelijk probeer je er als buurlanden uit te komen. U bent minister. Hij wordt dan, wat is het, juli, december 2011 minister in België. Hoe lang heeft u geprobeerd hem te bereiken? Hoe werkt zoiets? Is dat uw secretariaat? Doet u dat zelf? Maanden heb ik geprobeerd hem te bereiken. Ik heb hem eerst langs de formele wegen verzocht om een gesprek. Toen dat niet lukte en ik signalen kreeg van mijn ambtelijke organisatie dat de behoefte er niet bestond, dat heb ik hem ingesproken op zijn 06-nummer. Ambassadeur nog ingeschakeld, wat hebben die mensen voor? Ik heb de ambassadeur van België inderdaad ingeschakeld om ook daar nog een rol in te spelen. En ik ben geëindigd bij onze minister-president. Ik ben niet met een matras voor de deur gaan liggen, maar het had Wat vond u daarvan?
Nou ja, dat is natuurlijk gewoon niet goed. Ik heb dat nooit eerder meegemaakt zo. En ik hoop dat ook nooit meer zo mee te maken. Zo ga je ook niet met elkaar om. Op het moment dat je iets niet meer wil of een andere mening hebt of een financieel probleem, ligt dat dan gewoon op tafel. Speelde de ruzie over de Hedwigepolder, u hintte daar in een bijzin ongeveer op, speelde die daar een rol in? Nou, ik hintte eigenlijk om andere dossiers zoals de IJzeren Rijn en dat soort zaken. Die andere dossiers nog door beleid zijn. Die werden toen nog door mevrouw Verfot genoemd. Ik ben zelf altijd tegenstander van het verbinden van allerlei dossiers. Maar dat gebeurde aan de andere kant wel dus? Dat gebeurde bij mevrouw Verfot. Bij de heer Manjet speelde dat niet zozeer een rol. Die zei gewoon, ik voel me niet meer gebonden aan het contract uit 2001. Kan het ook zijn dat de eerdere wellicht onhandige omgang van de kant van Nederland met de Belgen over de invulling van hoe dat na 2001 dan verder zou moeten, nog steeds naijlde in 2011. En welke onhandige invulling nou, van Nederland? Dat er allerlei losse eindjes waren die de NS maar moest gaan oplossen. En die de staat had overgedaan. De NS kreeg een korting op de concessievergoeding. Als ze zelf de losse eindjes met de NMBS en zou oplossen. Okay. Dat daar nog steeds ergernis over was, dat is eigenlijk wat ik bedoel. Bij de Belgen. Ik zie eigenlijk niet in waarom de Belgen daar geërgerd over zouden moeten zijn. Dat zou dan eerder NS zelf moeten zijn die daar geërgerd over is. Maar ja, ik moet u zeggen, ik denk dat het gewoon een unieke situatie was. En ik kan niet inzien waar die door ingegeven was. Of de heer Manjet het zelf bedacht of op geadviseerd werd. Al mijn andere relaties met België zijn hartstikke goed. Ook met Vlaanderen. We kunnen goed samenwerken, zijn transparant. En hier liep het gewoon helemaal vast. Het is heel lastig om zaken te doen als je niet eens een stap over de drempel kan zetten. Werd u niet ontzettend neidig eigenlijk? Ja, en eerlijk gezegd is dat in mijn situatie, want dat word ik eigenlijk bijna nooit, is dat heel bijzonder. Maar ja, u ziet het toch ook, denk ik, wel een beetje in de ergernis die hier naar buiten komt. Ik vind het gewoon onbestaanbaar dat er tussen buurlanden geen mogelijkheid is om elkaar te spreken. We gaan naar het laatste hoofdstuk, het alternatieve vervoer. Want we hebben heel veel problemen langs gehad, maar er komt nog een probleem, namelijk dat de Vira op 17 januari 2013 uit de dienst wordt genomen. Op 3 juni 2013 maakt de NS-directie bekend te stoppen met de Vira. En de ministerraad besluit op 7 juni 2013 de NS toch een kans te geven om binnen 3 maanden met een volwaardig alternatief te komen. Vond u dat nou logisch dat de NS die kans kreeg? Terwijl zo zichtbaar was dat de NS niet zou kunnen voldoen aan de afspraken in de concessieovereenkomst. En zonder de Vira konden ze dat ook niet doen. Ja, u vraagt mij nu eigenlijk als lid van de ministerraad, ja. Want ik was ja, toen natuurlijk niet meer bezig met dat dossier. En ik had vernomen, en natuurlijk ik spreek ook staatssecretarissen wel eens binnen ons ministerie. En ik had vernomen dat ze inderdaad voornemens waren om te stoppen met de Vira. Gezien en de vervoerder die heeft ook zijn eigen verantwoordelijkheid om die keus te maken. Hè. Doen ze dat wel of niet? Wij hebben vooral de concessie om hen na te laten leven. Ja, en op zo'n moment dan zul je toch iets moeten als je reizigersvervoer wil bieden. En ik vind het dan ook niet gek dat de staatssecretaris zegt, nou dan moet u ook heel snel komen met een alternatief wat ook net zo goed of nog beter is dan datgene wat we hebben afgesproken. Want we hebben niet voor niks een contract met elkaar. Ja, maar de constatering is toch wel dat ze zich niet hadden gehouden aan de afspraken en dat zonder de Vira dat ook niet zou lukken. En dat er toch een nieuwe kans wordt gegeven. Ja, dat klopt. Maar ja, je zult ook iets moeten bieden. Want anders komen we in dezelfde discussie als ik had in 2010. Ja, je kunt ook zeggen, nou, dan had u nooit die afspraak moeten maken. En gaat u maar failliet. En dan doen we maar niets meer met die lijn. Maar dan heb je natuurlijk vervolgens geen product. En wel schade. In hoeverre speelde nou de afspraak uit het onderhandelakkoord een rol? De afspraken uit het onderhandelakkoord die lager en die waren dus uitgangspunt. Dat was natuurlijk de laatste afspraak die er gemaakt was met de NS. Waren dat dan financiële overwegingen om de NS dan nog een kans te geven? Behalve de reizigersoverwegingen die u net noemde? Dat
Denk ik niet, maar dat zou u aan de staatssecretaris moeten vragen, omdat ik ervan uitga dat ze gewoon moeten leveren wat in het contract staat, namelijk gebruiksvergoeding. Dus ik denk dat het de bediening van de reizigers is geweest die ervoor zorgt dat je tot zo'n volwaardig alternatief probeert te komen. En dan hebben we 27 september 2013, waarin het voorstel van de NS voor dat alternatief vervoer voor besluitvorming in de ministerraad komt. Dus dan spreken we u weer aan als minister die deel uitmaakt van de ministerraad. Dat alternatieve vervoer voldoet niet aan de afspraken zoals die in de concessie waren opgenomen. Kunnen we daarmee concluderen dat de concessieafspraken uit 2001 en de voorwaarden waaronder HSA in 2012 met het vervoer startte, in de prullenbak zijn beland bij het alternatief dat uiteindelijk is gepresenteerd? Het alternatief voldoet niet aan de eisen uit 2001 en ook niet aan de eisen die uiteindelijk uit het onderhandelingscontract gekomen zijn. Want daar was het vervoer min of meer hetzelfde als 2001. Behalve dat er één trein per uur Vira minder reed, van 5 naar 4. Dus het voldeed daar niet aan. Wat vindt u daarvan? Jammer, want als je natuurlijk terugkijkt naar zo'n heel traject, dan maak je in 2001 afspraken die in 2010 aangepast worden op de financiële situatie. En dan krijg je dus al minder binnen dan je had gewild. Maar je krijgt nog wel het product geleverd wat je had gewild. Misschien zelfs ook nog wel beter op een aantal punten door de aanpassingen in het hoofdrailnet. Maar vervolgens even later, als gevolg van een andere problematiek, namelijk materieel, krijg je uiteindelijk ook minder geld. Minder product, minder dienst binnen. Maar het lijkt een beetje alsof een tegenvaller, we gaan maar door. Nog een tegenvaller, we gaan maar door. Nu de trein niet, ga maar door. Begrijpt u dat beeld? Dat snap ik heel goed. En tegelijkertijd kun je hem ook andersom stellen. Wat kan je anders op zo'n moment? Dus op het moment van het faillissement heb ik de keuze geschetst. Dan kan je zeggen, we doen niets. We laten de organisatie failliet gaan. En dat is dan, laten we zeggen, fair, omdat ze geen goed bod gedaan hebben. Maar vervolgens heb je als Rijk dan ook niks en als reiziger ook niet. En datzelfde geldt natuurlijk voor mijn opvolgster. Op het moment dat het materieel volgens de vervoerder zelf niet voldoet, dan zul je toch uiteindelijk moeten kijken, wat doe ik dan? Zeg ik dan, dan rijdt u niet meer, maar dan betaalt u wel de gebruiksvergoeding. Dan heb ik in ieder geval als Rijk geen financieel probleem, maar dan heb je natuurlijk nog steeds een probleem met een reiziger. Dus je zult toch iets moeten. En in hoeverre was het nou voor alle partijen, de NS, uw ministerie en financiën, van belang dat NS toch maar gewoon die concessie hield? Want uiteindelijk iedere keer is het dus niet presteren, een hele lange periode niet presteren, en uiteindelijk ook ten aanzien van het vervoer 3 maanden krijgen. Het wordt niet wat we hadden afgesproken, maar de concessie gaat gewoon door. Nou, voor mij is het nooit een reden geweest dat de NS de concessie moet hebben. De NS had de concessie, zowel over wat ze ook deden, ze behielden hem. Zowel over HSA als over HRN. Over HRN waren er volgens mij zo afspraken gemaakt dat hij ook bij NS terecht zou komen. Over HSA kon je discussie hebben. Mijn keuze is geweest om die bij NS te laten om financiële redenen en om betrouwbaarheidsredenen. En dat kan ik ook motiveren, ondanks het feit dat dat politiek gezien helemaal niet een aantrekkelijke keuze was. Maar verstandig gezien en voor het Rijk en de staat uiteindelijk wel het beste was. Ja, maar we mogen wel vaststellen dat, hoewel de NS -HSA nooit aan de concessie heeft voldaan, die niet in gevaar is gekomen. De HSA-concessie. Ja, en uiteindelijk zelfs de hele concessie. Dat kunt u niet zo stellen, want uiteindelijk bij bijvoorbeeld het onderhandelakkoord, waar de concessie met HSA natuurlijk is opengebroken. Die is gestopt en is vervolgens in 2015 met de HRN-concessie geïntegreerd. Hebben zij daar natuurlijk ook wel een prijs voor moeten betalen door ook allerlei extra activiteiten te leveren in het hoofdrailnet. Ze hebben nog steeds een bedrag moeten betalen wat flink hoger lag dan wat de marktwaarde op dat moment was voor de HSA. Namelijk de 101 in plaats van de 60 miljoen. Dus ik zou niet willen zeggen dat we ze iets cadeau gegeven hebben, maar ze hebben inderdaad wel minder geleverd dan ze ooit beloofd hadden. Hoe lag het alternatieve vervoer in het kabinet? Er komt dus een plan, dit wordt geleverd. Was iedereen daar gelukkig mee?
Ik kan niet meer herinneren of alle collega's daar tevreden over waren. Volgens mij is daar wel veel debat over geweest. Eigenlijk eenzelfde soort debat als we natuurlijk nu hier met maar elkaar... Maar kunt u toch niet wat meer kleur in geven? Want het is nu zo heel lang geleden. Ik probeer dus dat ook te doen. Eenzelfde soort debat als we nu hier met elkaar hebben. Dat collega's, maar ik weet niet meer welke collega's. We hebben een verhoor. We hebben geen debat. Nee, dat klopt. Maar dezelfde discussie als wij nu hier hebben in dit verhoor, hadden wij ook met collega's. Van, is het wel fair dat ze een mogelijkheid krijgen om, om met een alternatief te komen? Is het alternatief wel volwaardig? Nou, dat soort discussies. Waren er bewindspersonen die het alternatief niet volwaardig vonden? Dat weet ik echt niet meer. Ik weet niet welke collega's daar wel of niet... wat over gezegd hebben. Ik weet dat er discussie was. Ik kan ook niet uit de ministerraad feitelijk citeren, om maar nee, zo te zeggen. Nee, ook niet. Dus dat weet ik gewoon niet. Ik weet dat er discussie is geweest. En uiteindelijk de discussie die we natuurlijk gehad hebben is, wat is het beste om te doen? En we hebben gezegd, nou, dit volwaardige alternatief accepteren is uiteindelijk het beste om te doen. En uiteindelijk was iedereen het daar mee eens om het ook een volwaardig alternatief te blijven noemen? Ik kan me niet herinneren wat we de discussie over de naam gehad hebben. Maar vonden ze het een volwaardig alternatief, uw collega's? Ongetwijfeld mensen zijn die gezegd hebben, maar dat is een gok nu. Het is nooit zo goed als het verleden, hetzelfde als wat ik nu ook zeg. Het is niet zo mooi als wat in 2001 was afgesproken. Nee. In hoeverre hebben de coalitiebelangen daarbij een rol gespeeld? Niet, denk ik. Wat bedoelt niet, u? Niet, denk ik. Ja. Nou ja. Er is een discussie, geeft u aan, dat het alternatief misschien wel niet door iedereen meteen volwaardig was. U had er een debat over en dan is de vraag, speelden daar de coalitiebelangen een rol over? Of was er misschien wel voorgesteld van, jongens, moet het allemaal met stoom en kokend water? Kunnen we niet met elkaar dit uitstellen om het beter te kunnen wegen? Volgens mij is het echt een inhoudelijke discussie geweest. En ik weet ook niet of je moet zeggen dat hij niet volwaardig is. Hij voldoet gewoon niet aan de eisen uit 2001. Dus er is gewoon een verschil tussen wat er geboden wordt. Ik vind zelf... Dus niet het beoogde vervoer. Ik vind zelf niet het beoogde vervoer, precies. Ik weet alleen dat er door mijn opvolger hard onderhandeld is over het volwaardige alternatief. Ik weet wat ik zelf gedaan heb toen HSA op omvallen stond. Maar het is niet een discussie geweest of het kabinet zou vallen wel of niet op een volwaardig alternatief, al dan niet. Dat is misschien een grote stap. Maar hoe lag de positie van de staatssecretaris in dit debat? Geen twijfel over mogelijk. Zij heeft de verantwoordelijkheid. Zij is bezig geweest met het oplossen van de problemen. Nee, absoluut niet. Helemaal niet? Ja. In het regeerakkoord was opgenomen dat de hoofdrailnetconcessie onderhands aan NS zou worden gegund. Heeft dit nog een rol gespeeld bij het debat over wat gaan we nou doen met die concessie en de invulling met het alternatieve vervoer? Zeker, maar niet zozeer bij het alternatieve vervoer, of dat weet ik niet, want dat is de periode van de staatssecretaris dat ze daarmee aan de slag was. Maar wel in mijn onderhandeling, het hoofdrailnet, was de bedoeling dat dat ook in de volgende periode weer naar de NS zou gaan onderhand. Dus dat is ook waarschijnlijk de laatste keer dat het zo kan, hè, gezien de Europese regelgeving die er gaat komen op dat vlak. En dus dat heeft bij mij zeker een rol gespeeld. Dat je niet ook nog kon betrekken bij de discussie dat je bijvoorbeeld de hoofdrailnet nog aan anderen kon aanbesteden en daarmee nog een nieuwe deal kon maken. Nee. Ik geef even het woord aan mevrouw Vos voor het alternatieve vervoer. Ja, want ik wil even vanuit de reiziger een vraag stellen. Wanneer krijgt de reiziger nou wat hem beloofd was, of haar? Dus 32 keer per dag vervoer naar Brussel, in 93 minuten, zonder reservering en voor een betaalbare prijs. Ja, als er andere invulling wordt gegeven die daarmee vergelijkbaar is. Nogmaals, ik zei net, ik weet niet welke variant uiteindelijk gekozen is. Maar ik weet dat de staatssecretaris daar ook uitgebreid over gesproken heeft. Met reizigersorganisaties, maar ook met de Kamer over wat dan volwaardig zou zijn. Nou ja, we constateren dat het in ieder geval ver ligt van wat de afspraken waren. Want het is, je kunt of in veel meer tijd naar Brussel, hè, met die nieuwe Benelux Plus die er veel langer over doet.
of veel duurder met het Thalys. En dat is toch echt wel heel anders dan wat was afgesproken in 2001. Dat het heel anders is dan 2001, dat weet ik. Maar nogmaals, ik heb net aangegeven, ik weet niet wat er uiteindelijk voor een alternatief uitgekomen is. Dat heb ik gewoon niet gevolgd. Ik zit nu in een andere rol. Hè. Ik heb niet meer het spoor in mijn portefeuille. Ik weet alleen dat er een volwaardig alternatief is. Dat is ook toen besproken. En dat is ook besproken met de Kamer en is ook geaccordeerd. En is volgens mij ook besproken met reizigersorganisaties. En dat kun je inderdaad niet één op één op elkaar leggen. Maar dit is wel wat uiteindelijk goedgekeurd is. U noemt het een volwaardig alternatief. Terwijl bezien vanuit de reiziger is dat, zou je dat misschien anders noemen? Hooguit acceptabel? Ja, dat kan. Je kunt er alle namen aan geven. Ik heb al eerder gezegd, het komt niet overeen met wat het was. En je kunt er oordelen over hebben of je het beter of slechter vindt. Maar nogmaals, ik wil daar eigenlijk niet in treden. Want ik vind dat u die vragen aan mijn opvolgster moet stellen. We kunnen wel constateren dat NS / HSA nooit aan een concessie heeft voldaan. Dat kunnen we constateren. Ja. En dan heb ik nog wel een vraag. Is de reden waarom ze uiteindelijk toch wel ondanks alles, hè, de voorzitter heeft net al genoemd, toch nog die concessie mochten behouden? Heeft dat ermee te maken dat ze uiteindelijk meer konden betalen of meer moesten betalen dan de marktwaarde? Omdat zij meer konden betalen dan de marktwaarde, want de marktwaarde was zo'n 60 miljoen. Dus zij waren in staat om door integratie met het hoofdrailnet uiteindelijk tot een hoger bedrag te komen, de 101. Dat is het eerste element. En het tweede element is, zij waren degene die materieel besteld hadden en die dat dus ook op korte termijn konden laten rijden en daarmee het reizigersvervoer bieden. Nog even niet wetend op dat moment dat daar uiteindelijk ook een probleem ging voordoen. En die continuïteit was dus het tweede element wat heel belangrijk was. Ze had een ander ook niet kunnen bieden. U zegt, een andere vervoerder had dit nooit kunnen bieden, dus we zaten gewoon vastgeklonken aan NS, HSA. En zij konden ook nog eens een keertje meer betalen dan wat eigenlijk waard was. Zij konden meer betalen doordat zij gebruik konden maken van de integratie met het hoofdrailnet, waardoor je laten we zeggen, voordelen kunt behalen. Meer dan een ander dat ze kunnen noemen. Een ander bedrijf had niet dat hoofdrailnet ook kunnen rijden. En zij konden continuïteit bieden van dat reizigersvervoer. En dat waren voor mij de twee hoofdredenen. En dat maakt inderdaad dat we verder gaan met hen, ondanks het feit dat het een aanbesteden lijn was en ik graag daar ook anderen op zou zien acteren, dat voortgaan met hen toch aantrekkelijker was dan met anderen in zee gaan. U zat vast aan de NS? Je zit nooit vast. Het is gewoon een keuze geweest van mij, wel bewuste keuze, die ik ook heb verdedigd in de Kamer. Ik geef het woord aan de voorzitter. Ja, want mevrouw Vos slaat erop aan, en ik toch ook nog wel. Op dat woordje volwaardig. Volwaardig klinkt zo rijk. Volwaardig. Mm-hmm. Dat is een verkoopwoord. En als we naar kijken wat er nu ligt, kan dat toch bij de verste verte, als het in de ministerraad wordt besproken, niet als een volwaardig alternatief worden gezien. Dat is toch een gek woordje daarvoor. Laten we zeggen, er is een oplossing bedacht voor het feit dat het Vira-materieel door de vervoerder werd teruggetrokken en er toch treindiensten geboden moesten worden die zoveel mogelijk leken op het oorspronkelijk product. En of je het volwaardig noemt of niet, is eigenlijk niet zo, voor mij in ieder geval niet zo relevant. Er moet gereden worden. Er moet wat geboden worden. En daar moet in ieder geval zowel de ministerraad als later de Kamer ook akkoord mee gaan. En dat hebben we allebei gedaan. Ja, maar het is misschien voor u niet zo interessant, het woordje. Maar als het in het vooruitzicht wordt gesteld dat een Thalys 16 keer op en neer vliegt naar Parijs, dat hij naar Brussel gaat, dat hij alle kanten op gaat, dat we nog daarnaast een internationale, dus een nationale lijn hebben daarbij, dat er vervolgens nog wat alternatieven zijn en dat we uiteindelijk dus nu zitten met een Thalys die behoorlijk prijzig is voor veel mensen, of een hele lange omweg waar je meer stations aan doet dan ooit, voordat we überhaupt met die hele concessie bezig waren. Dan is het toch een beetje gek als daar enthousiast mensen staan, maar jongens, we hebben een volwaardig alternatief. Dan zitten we toch een beetje de boel voor de gek te houden. Als u daarop doelt, zeg ik nogmaals, het voldeed natuurlijk gewoon niet aan wat er oorspronkelijk was afgesproken. Maar vindt u dan nog steeds het woord volwaardig een passend begrip? Het woord volwaardig is gekozen om NS te dwingen om ook een zo goed mogelijk alternatief te bieden. Om uiteindelijk in 2021 wellicht een keer
met een snelle trein. Precies, want de toekomst biedt natuurlijk ook de mogelijkheden om verbeteringen nog aan te brengen. Dus het woord volwaardig is niet als verkoopwoord bedoeld. Maar goed, dat zou u aan mij vervolgens moeten vragen. Dat is vooral ook bedoeld als dwangmiddel richting NS om ook te zorgen dat ze een zo goed mogelijk product leveren, aangezien het ene product niet geleverd wordt. Ik kan me voorstellen in zo'n ministerraad, u zegt terecht aan, wij gaan niet citeren uit ministerraadstukken, dat is een begrijpelijke redenering. Tegelijkertijd kijken wij ook wel naar de rollen van de verschillende bewindspersonen. En zo kennen we bijvoorbeeld de rol van de minister van Economische Zaken, die heel kritisch kijkt naar mededinging, aanbestedingsrechtelijke aspecten. Kunt u zich herinneren of hij daar misschien juist bezwaren in zag, in het tempo waarin dat ging, of anderszins? Nou, ik kan me dat wel herinneren uit de periode dat ik bezig was met het faillissement van HSA. Want toen was ik natuurlijk zelf actief op dat dossier. En toen heeft de minister van Economische Zaken ook kritische opmerkingen gemaakt over bijvoorbeeld aanbesteding, marktprincipes en dergelijke. Maar uiteindelijk heeft wel de hele ministerraad besloten om het zo te doen. De heer Timmer, heeft u eens verhoor met de heer Timmer meegekregen? Nee. Helemaal niets meegekregen van de heer Timmer? Behalve zijn bretels. Behalve zijn bretels. Hij had ook andere aspecten die wellicht opmerkelijk waren. Want hij zei bijvoorbeeld, het eind van het liedje, en u kent Timmer en u kunt zich dan ook weer voorstellen hoe hij dat dan zegt, is het gewoon heel duidelijk, dat je linksom of rechtsom komt gewoon een rekening bij de staat. In de kern is het altijd een verdelingskwestie. Ik parafraseer een beetje wat hij zegt. Of die concessie nou omlaag gaat, waardoor de begroting van V&D, INM wordt geraakt, of er is minder winst voor de NS, waardoor de staat als aandeelhouder minder dividend krijgt, of de begroting wordt geraakt. At the end of the day is het gewoon één groot verdeelspelletje van geld. Wat vindt u van zijn analyse? Als het gaat om waar de financiële gevolgen komen te liggen, dan klopt dat voor een groot deel. Want er is natuurlijk ook gewoon nog het commerciële deel van NS, wat ook bijdraagt vaak weer aan de niet rendabele delen. Dus inderdaad, de rest komt dan bij Financiën of INM op een of andere manier terecht. Maar uiteindelijk is volgens mij dat niet hoe je naar zo'n zaak moet kijken. Uiteindelijk gaat het natuurlijk om van wat bied je voor reiziger, wat voor mogelijkheden heb je om verschillende producten te bieden. Nou, je hebt weinig mogelijkheden in Nederland, want er is maar één bedrijf dat dit vervoer over het hoofdrailnet kan doen. Dus wat dat betreft moet je vooral kijken hoe doe je dat gezamenlijk zo goed mogelijk tegen zo laag mogelijke kosten. Met een zo goed mogelijk product voor de reiziger. Maar, heer Timmer, hoor ik u zeggen, heeft strikt genomen wel gelijk. En dan zou je je af kunnen vragen of nou de reiziger van dat verdelingsspelletje de dupe is geworden. Want het ging natuurlijk eindeloos lang over geld. Minder concessie, superdividend. Iedere keer jarenlang over waar gaan we nou de financiële druk neerleggen. Nee, ik heb niet het gevoel dat de reiziger de dupe is geworden van het financiële spel. Ik denk dat gewoon van het begin af aan een bod gedaan is bij de aanbesteding dat niet gedaan had moeten worden, wat gewoon niet reëel was. En dat vervolgens het lang geduurd heeft voordat daar, laten we zeggen, wat ontrafeld werd en goed gekeken hoe die puzzel nou eigenlijk in elkaar zat. Maar dat daarbij steeds juist wel het belang van de reiziger voorop is blijven staan. Want vanuit financieel belang had je misschien nog wel tot andere oplossingen kunnen komen die voor de reiziger niet aantrekkelijk waren. Nee. Maar u blijft bij uw idee dat misschien ooit de reiziger een volwaardig alternatief krijgt. Ik hoop eigenlijk dat het alleen maar mooier en mooier wordt. En dat hebben we natuurlijk wel ook de afgelopen jaren kunnen zien in vele vervoersvormen. Dat er uiteindelijk nieuwe technologieën, nieuwe mogelijkheden ons verder helpen. Maar daar gaat het nu niet om. Het gaat even om wat hebben we ooit afgesproken en hebben we gekregen wat we wilden hebben. En dat is gewoon niet het geval. Nee. We hebben vandaag ook een aantal duidelijke lessen gehoord die u getrokken heeft. Met name ten aanzien van de inspectie. Aantal punten. Komen we ongetwijfeld nog over te spreken. En dan denk ik dat wij hiermee dit verhoor kunnen sluiten. Dank u wel.